maar service en auto's. Goedemiddag en welkom waarom hier vanuit de Lemsterbaai. Want de wordt weer sealed. De tweede wedstrijd van Joet. Van de morgen wie al de eerste wedstrijd. Vanwege die inhelwedstrijd. Die wedstrijd van Starem die moest nog inhellen worden. Die hebben we nou gewoon en nou mooit we eens op. Om Jelver trein wordt de start de tweede wedstrijd hier op de Lemmer. En de grote vraag is natuurlijk. Waar is er überhaupt in je scootje die Gerben van Manen van skipper Sietse Brouwer Chin hoor ik in? Die vraag lees ik voor aan uw analist van de media, Sibo Siesling. Sibo, welkom. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. We kennen even zelfs als Yves Kes, skipper, skipper van de Strietber. Ja, is er, denkst u, nog iemand die Jereveen van de titel al heel in? Ja, dan moet er vanmiddag al wat gebeuren, want ze zijn nou natuurlijk superieur. Ik heb correct vertellen, ja, ze kennen eerste worden, maar dan moet het laat wat ik tweede wordt, had ik het goed ja, net kampioen. Maar ja, voor de spanning moet ze gewoon vanmiddag vierde, vijfde of wel meer met achtste. Zoveel voor de spanning wel mooi werden, no? Ja. Want uiteindelijk ze vliegen erover. Het is eigenlijk onbegrijpelijk goed dat dat ding rent. Vanmorgen ik denk laat wat op in die shirt eigenlijk net weg, maar even zo goed dat we in ze werden. Maar voor het kampioenschap die jongens doen het super, maar voor vanmiddag mogen ze wel even een paar punten hebben. Oké, nou goed. Nee, ik hoop net dat ze dit al hier hebben, Simo. Maar laten we eerst even zien naar de wedstrijd van de morgen. Daar hebben we nou de samenvatting van. De skeervetting onder het commentaar van Timo Jepkema. Voor de tweede keer dit kampioenschap zullen we in de Lemsterbaai. Skiert het Kavum Joert van het Noord? Dat is de vraag. Krijgt een kampioenschap gestalte? Een kampioenschap van het Jereveen. Zij zullen mij de oranje wimpel, de gele trui van het SKS-klassement. En kan de belangrijkste uitdager daar nog verhoring in brengen? Jenne Woord, Sibren van ter Wischa, weet wat hem te dwaas stiet. Het gat mij de nummer 1 in het Jereveen is 6,6. Er is nog van alles mogelijk. Dit is de route die we Joort zielen een orenwien als juster wat meer uit het zuidwesten waai. De wien komt wat meer oeloon over de Noordeerspolder. Er leidt een songles in. En dan zien we vanzelfs naar de start. Wichtig, want een minder start kan grote gevolgen hebben voor het kampioenschap. De hele top 6 kan ommers nog mij dingen naar dat kampioenschap. We zeggen Jenne Woord, die binnen daar net goed vot. Ljouwert, hier rechts in beeld vol. En vanzelfs het Jereveen daar midden in beeld, het bruine scootje. Sietse Brouwer, wat giet er toch zien hollen, Joert? Hij had een poolbeste start en dat geldt ook voor de Lemmer en Drachten. Heel goed vot. Had hem Hoekstra in zijn eerste eer met de twee gebroeders. Zij lezen on kop. Volgen terug het Ljoute scootje. En daar zien we de drachters in het bruin als eerste op die Boppenwiense tonnen. En we zien dan daarachter het Jereveen in het bruin. En het groene scootje is van de Lemmer. Zij willen vanzelfs ook wat zien litten om het publiek dat op deze Moaaswedstrijd aankwam is in die Lemsterbaai. Bij Jenne Woord is het net goed gaan bij die start. Zij lezen 11e en zullen er alles ontwaan matten om op te schouwen in dat hele veld. Daar gaat het voor de wien op naar de onderste tonnen. Maar hier de Ljouter Leeuw die het brult terug de Lemsterbaai. Want sjoggers wat er gebeurd is, zij binnen Drachten al heel voorbij. En hier dan al Jenne Woord die binnen van plak Olve in hier opscoot naar Seis. Sibren van ter Wischa had flink de turbo erop zet. En Zadwaande scoren zij flink op. En waar zit de nummer 3 van het klassement? De Jouwer. Zij lezen 8e nou. Jekje zij definitief oh. Waarin hebben de scootjes dan de onderwiense tonnen
in het vizier. Die is Ljouwt al voorbij. En dan is het nieuwsgierig om te zien. De Lemmer en het Jereveen hebben de slag richting het gemaal langer troshield. En het lieket erop dat het Jereveen behoorlijk wat trein pakt het op het scootje van Ljouwt. Sjurres even, die vastsprong van Ljouwt is als snier van de zinnen verdwoen. En zo had Sietse Brouwer met de Gerben van Manen de achtervolging inzet, de onval iepenen op de Ljouwters. Hij verdient het vanzelfs dat kampioenschap. En het is hier de Lemmer in de problemen. Wat is daar aan de hand? De grut scoort los, het blok los. Wat er krekt aan de hand is net goed te zien. Maar het lijkt het wel als versmieten ze haar mooie tredde plakje hier. Ljouwt en het Jereveen in duel. Ze vjocht je voor alles wat ze wurg binnen, de Ljouwters. Maar de stuurboordslag van het Jereveen is vlugger. Het scootje van het Jereveen neemt de koppositie oer van Ljouwt. En zo verroert het er een soort in deze wedstrijd. Van venster onvallen wordt het nou verdiegen je. Ljouwt giet Troddewien en het Jereveen dacht precies hetzelfde. Ze sjuggen naar wat de Ljouwters doggen en kiezen ervoor om te verdienen. En jou is ongelijk. En dan naar haast orel oeren zielen heb ik nog zo'n in de Lemster bij. En giet het Jereveen op naar de 4e dijoefening op Riegen. En dan lijkt het eerste kampioenschap zo'n 2010. 15 jaar later dus wel heel dichtbij te komen. Dat had hier een flink fundament kregen. Dat kan het oors. De feestvreugde on boord van de Gerben van Manen. Sjurres even, wat een blijdschap. En de Ljouwters, Wilm Zwager en zijn bemanning, ze komen als tweede hoe de finish. En tredde, nog heel nog naar voren zielt, knap in het wiet, daar midden in beeld, dat wordt Akrum. Nou ja, het rent gewoon hartstikke fijn. En, dus, alles is raak en alles lukt bijna. Ja, dat is heel bijzonder. Ja, dat zou je Sietse Brouwer. Ik weet het zelfs ook net, maar alles is raak. Ja, dat heb je als je in de flow zit. Ja, die man die zit enorm in de flow. Ja, het is niet met een dreamteam, no? Maar het komt er ook wel de eerste wedstrijd iets minder. Maar nu komt het er gewoon uit. Elke klap is raak. Ja, Is het ook wel eens in zo'n flow zitten, maar de strieber? Jawel. We hebben alleen maar een hooi een keer gewonnen. Toen konden we wel achteruit varen, waren we nog eerst. Dat had ik net zo vol. Alleen maar een hooi was een keer gewonnen en toen... Nou, dat ding ik krijgen ze altijd, maar toen wonnen we mooi gemaakt. Wie ik hartstikke mooi. Ja, maar je kent eigenlijk niks fout van, want het komt altijd goed. En in zo'n flow zitten zij nou ook. Ja, nou dat juist ik. En zoals voor mij, had zij gewoon een dingetje door en ze hoeven geen rare fratsen. Ze starten gewoon en ze moeten geen domme ding, want dat doet ze uiteraard net, maar ze wel intellectueel aan boord. Maar nee, dat komt helemaal goed. Ik zie dat net meer meegaan. Nee, en dan wordt het judo kampioen, denkst, of misschien morgen op een snitste man, want dat zou natuurlijk voor het publiek het mooiste wezen. Ja, voor het publiek zou het mooiste zijn dat ze gewoon een goede klassering varen, maar dat ik het klassement er zo wat bij zie, dan is het lauw ik gewoon tweede af. Ja, dit is net dat Heerenveen de eerste wordt, maar als ze eerste worden, ben je nog geen kampioen. Goed zo. Laten we het klassement er even bij pakken, jongens. Het klassement zit op kaart. We weten dus dat Jereveen die gaat on the leading met 15,6. Dan Ljouwt met 24 punten. Dan de Jouwer 24,8. Deun daarachter dus. Jennewoord zo'n 20,5. Grauw 30,9 en de Lemmer 31. Nog weer een ziende achter Grauw. Dan komt er een god. Dan komt Akrum, de Zuidwesthoeken. Njochen Langwaar, 10 Drachten, Olve wordt zijn, Tolve Huzum met 74,2. Tredje de hele mannen met zo'n 20 en Snits, je weet dat. De Snekerpan is uit het kampioenschap hellen naar die vreselijke onvaring bij Terhenne. Dat wie het klassement. Ja, eigenlijk kunnen we constateren dan, Sibo, dat vooral de strijd om de orenpodium plakken, die ben echt. Dat is nog een volleindige strijd. Ja, de nummers 2 draaien, ja, waar ik, daar speelt zich nog heel wat uit, dat zie ik. Dat is een 10 en een punt, dus ja, dat kan maar jou worden. En wie hier we krijgen, Lauwer, dat is een hele spannende strijd. En let maar op, ja,
dat je maar krijgt goed uit de start komen. En dan als je vlakbij elkaar in de buurt bent, is het op elkaar zielen. Dat krijg je toch. En het is wedstrijd je moet op elkaar letten. Ja, net altijd, maar als je weet dat je voorganger de krijgt vijf zit, en ja, dan moet je maar net de 4 gaan letten, denk ik dan altijd maar. Ja, en toch, hè, van de morgen hier we toch wat lichter waar. We zijn van tevoren al hier van, dit is echt Ljouwerter waar. En Ljouwer die laai even op kop. Maar toch worden ze heel makkelijk voorbij ziel terug Heerenveen. Wat is dat dan toch? Dat die ik zelf eerlijk zou net verwachten. Nee, dat hadden wij eigenlijk ook net verwachten. Toen, Drachten die pakt de eerste plak, en Lauwert ziet er voor het achter en die pakt de vrijgauw de eerste plak. Wij zijn mogelijk, die schuiven net weer, want die hebben een griezelijke lappetuur erop en dat ding het rent ik wel. Maar het waren eigenlijk later, dat we potverdikken, dat we Heerenveen toch weer, die hier zal. En ik zei, dan krijg je het weer en dan kost ik ze ronden alleen maar 4 voet. Maar wij hier net toch, Lauwert hier, wij toch, Drachten hartstikke best. Petje af dat ze mooi vat hier, maar die kanon erachter zitten, dan wordt het wel dreig. Ze hebben goed staan houden, eerlijk is eerlijk. Maar wij zijn ook Lauwert schuiven net weer. Maar ja, dus toch, ik weet niet, ze hebben misschien... ik hoorde wat een verhaaltje, hij vleert misschien wat uit het roer en wat een verkeerde draai. Wij konden je wel net zien, maar nogmaals, dat is jammer voor Lauwert. Ja, zo is het. Trouwens, het is Douwe Visser van Grauw. Die had nog 2 kansen op een goede start. Ja, dan moet het nou alles weer, want ik zag altijd de olie in de machine, maar ik weet niet, ze smaren valt mij te min deze week. Hoe is dat toch mogelijk? Ja, het is onvoorstelbaar. Het is voor ons eerst het wedstrijd, ze kwamen er weer net uit en ze zielen wel altijd naar voren, maar op een of andere manier krijg net. Af de oren ben ik, ze rennen ik sneller, maar normaal gesproken, dat een grauwe trainer vierde, dan kwamen ze er wel bij, maar ze hebben wel zien laten deze week 14 dagen al een paar keer van 12 naar 6 of naar 3, ik al draaien. Ze hebben een eerste plakje zield, maar goed, het krijgt net. En je bent net meer zo'n raceboot daar samen van, ze zijn wel een raceboot, maar net samen met van 3 naar 1 zielen. Of nog 2 draaien, nou, nog draaien hij als je laten juster, maar dat komt er samen net meer uit. En de oren, de concurrentie is echt sterker worden. Ja, de concurrenten worden sterker, er wordt een hoop getraind en er is ook griezelig zo investeerd in die schepen. Dat is net loon als je dat al hier bij elkaar optellen, hoeveel geld dat erin stutsen is, maar het loopt wel dichterbij. Wat dat betreft, misschien heeft de formule het vuil hoor. Ja, waar weet. Als we nou eventjes naar Boppeta joggen van, Jusjes Meerwien. Ja, hij is een lietsbietje rommen, zet ik het terug en hij is wat vlagerig. Hij giet wat heen en weer. Om mij komt er nou een tikje bij, dat is even leuker, maar dit is wel een mooi zielwaar. Komt een mooie baan in. De op een L-baan komt erin, dus er ben kansen om weer even onvallend te zielen. Dat ding in de oren heen en dan krijg ik even over om, er ben kansen. Oké, nou laten we eerst even hier naar Jan Jonkman. Jan, hoe komt het mij het waar? Familie Lemmer 2, wat kunnen wij weer verwachten? Nou, de familie de bewolking die houdt het algemeen de oorhaan. Maar er zit weer een prachtige wind en krijgt fjouwer. We hebben uitzitters in 5 en de temperatuur die ligt weer om de 20 graden heen. Ik zou zeggen, met alle ingrediënten weer voor een prachtige zielerij. Nou ja, Sageer Vetjent, de beste stuurlui staan aan wal, maar ik denk dat het een mooie wedstrijd wordt. Ja, dat zei Jan Jonkman. Dat zei dus niet kijkt al een op- en delbaan. Dat betekent dus dat er een gate in komt. En dat is mooi voor de onvallende skippers. Ja, dat is natuurlijk, de organisatie probeert die dingen er zo goed mogelijk in te lezen. Maar goed, er is altijd wel een, en vooral als je vrij bent, er altijd meestal wel je krijgt net wat gunstiger of net. Dan kan ik van wat heb je van je. Kom je in griebers en soms word je gedwongen tegenover de boei te nemen. Ja, dan is het altijd maar, dan pak je de makkelijkste, maar dat het beter uitkomt. Soms dan word je wel nog een boeit aan, maar dat het hele klutje ertussen laat, ja. Maar goed, het veld wordt meer uiterlijk uit. Ik vind het een prachtbaan. Ja, wat vaak kun je dan ook zien dat, Heerenveen ziet ze brouwen, die zullen die wil het lef nou vrij zielen natuurlijk, net al te volle risico. Maar die oren, dan hebben we dus hoe de nummer 12 van het klassement, de Ljouwert, maar die Jouwer, Jennevoort, Grauwe, Lemmer. Ja, die wollen, als je nog wat wollen, dan mat het misschien nog wel. Het moet voor mij gebeuren, zeg ik. Tenminste, morgen kan ik nog wel, maar morgen eerder, waar bericht mijn krijg al wat hoort iedereen het zien. Maar maak het niet uit, dat moet voor mij wel gebeuren. Ja. Tenminste, ze moeten voor mij wel, dat is juist maar Lauwer dan Jouwer, dat kan een mooie strijd worden. Maar daarachter zit ik dan een paar, Grauw kan nog op het podium komen, denk ik, maar dan moet ze wel heel erg heeg komen vanmiddag. Nou ja, dat kan wel. Als ze goed starten en ze bij voeten, weet ik voet. Ja, maar dat is nou correct de crux, hè? Dus staat ze goed starten. Ja, ik gun het ze van harte vanmiddag, want ze zijn goed zield van de week alleen hun start, dat wond. Maar ik hoop vanmiddag op een hele mooie zielerij, maar die gate erin, dat wordt mooi, denk ik, ja. Heb je extra meer zielkunde nodig voor een op- en delbaan? Nou ja.
Het is altijd, je zegt, ja, je moet dan naast je boeien uitzieken, maar dat het hele klutziek zit, want er ben vaak 1 of 2 die ben wel fut of alles komt van het lapje, komt op je uitdruwen. Ze dekken je al je uit, dan is dat net altijd makkelijk. Je shirt erom, je hebt de start als jongen welke slag is het beste meestal. En dat probeer je dan niet, maar dan is het wel een kunst, kunnen we daar een beetje heel huids komen. En vaak als alles achter je zit, het veel er dan net uit elkaar drukken, dan valt dat net altijd mooi. Maar je ziet, je pakt een boei, die willen we hebben, maar dat valt net altijd mooi. Nee. Ja, je vrij voor bent het alles makkelijk, maar... Wie is ook van de, ja, dat is natuurlijk, dat zei ik al, jarenlang bist je skipper op de Streetber. Heeft je een favoriete baan? Nou, ik vind de op-en-delbaan heel mooi. Ja, het is altijd spannend, want als je gewoon, als je gewoon in een gewone baan vrij voorop loopt, ja, dan is het opletten en vooruitvaren. Maar dit is altijd wel krek of zit nummer 2 vlak op die race om het zeg maar te zitten. En die pakt wel door de boei. Dan denk ik, nou ja, dat is spannend. Het is spannend. Dit is volle, je moet goed ook erbij houden. Ja, zeker. Nou, laten we eventjes Jen naar de wedstrijdleider. Dat is vanzelfs nog altijd Gerard Langers. Want van de morgen waren dus ook al zield hier op de Lemsterbaai. En we vregen aan Gerard Langers, ja, nou nog een keer zielen. Hoe lang wordt het dan die tweede wedstrijd? Want ja, ze zullen misschien wel een beetje warrig wezen. De doelstelling is altijd de wedstrijd van om en nabij de 2 uur te houden. Op een gegeven moment dat we zeggen, ja, het is wel bezield, dan breien we er een einde aan. En helemaal omdat we 2 wedstrijden hebben, zullen we toch wel van, nou ja, is het nog spannend, dan gaan we terug. Maar is het beslikken, dan kan ze iets kutter wezen. Ja, het kind dus ietsje kwarter wezen, daar horen ze dus wel rekken mooi. Ja, nou ja, wat is 2 wedstrijden met jou erom? Je alleen maar hoor, dan ben je met z'n fjouwer gezielen. Dus man ben het... Doe jou is nergens om, heb ik het idee. Man die ben het verzoeker of zo, even 2 wedstrijden, 2 keer 2 uur gezielen wat jou dat. En maar samen winnen, dat deed ik net winkel of zo is. Dus dat mag je. Dat mag je? Ja, ja, vind ik wel. Oké. Van, ik zei net, want er is natuurlijk jarenlang skipper best op een Streetber. Bist nou geen skipper meer op een Streetber. Maar van wat zijn die beste klasseringen bij de IFK's in de Grutte A? Ja, we hebben alle prijzen wel hand. 2 keer 2e en een keer 3e. We hebben nog eerste prijs, maar nooit kampioen helaas. Dus ja. Oh. Ja, dat is... Ja, nou, we hebben prachtig 20 keer gespeeld, maar hetzelfde circus eigenlijk. Altijd dezelfde groep en we hebben gewoon 20 fantastische jaren gehad met alle ups en downs die er binnen. En dat, het houdt een keer op. En we vallen niet op de voet natuurlijk met die jongens. Maar ik werd een fantastisch. En ze doet ik goed, dus ja. Ja, nou goed. En dan ben je ook altijd, want dan ben je de skipper van de Omroep Friesland boord, hè? Ja, nou net al, ja, wel in je week altijd, maar we zijn er wel soort bij. Ja. En die skipper ben er 2 weken bij nodig. Dus ik ben mooi, no? Ja, want hoe gaat dat dan? Want deze skipper die lezen natuurlijk op een Waardzee. En dan, ja, dan willen ze ski maken. En dan krijg je er een mooie laag vervoer in. En dan lezen ze hier te pronken op het Friese wetter. In je week van tevoren komen ze altijd uit. Het kost al een vermogen. En we doen ze wat van niks voor Omroep Friesland. Maar dat is al een reclame, nou. En dit is een mooie sport. Maar ja. Dan, deze de Neptunus komt sowieso altijd van de Waddenzee uit. En dat, je weet het al, wel zo hard wetter, daar wordt de schip net beter van. Maar even een weekje makkelijker, even scheen en dit en dat. En dan, ja, dat moet ik een beetje voorlezen, no? Zo is dat. En dan zijn alle die camera's die staan hier nou. Gewoon, dit is het uitstuurskip van Omroep Friesland. Ja. En dan zit zelfs een dikke kraan op het orenskip. Dan ga ik nog een cameraman mee naar boven. Ja, dat mag wat kastje. Ja. Maar ik weet het, we doen onderhand. Ik had 15 niet gedacht, maar 2 skippen even kwarter. Maar nee, ach ja, het jij er zo bij. Dus er is al een heel soort kampioenen mij maken van de SKS. Ja. Heel vaak weer natuurlijk Douwe Visser van Grauw. We hebben natuurlijk Lemmer het een keer woen. En dat zou samen nou wijzen kunnen dat Sietse Brouwer het voor het eerst pakt. Nou, dat kan het net meer meegaan. Het moet wel heel raar gaan dat er ja... Ik weet niet hoe goed de goden gegund zijn, maar als ze moeten vermijden af, er gebeurt een enorme, ja, er kan ik raken klappen worden, maar ja, dan krijg je 13 punten. Dan ben je nog net kampioen, maar ja, daar geloof ik niks van. Ik denk gewoon de kop erbij en er zit genoeg gezond verstand op. En ja, je weet het net, er kan van alles gebeuren, ze moeten eerst maar even vrij starten. Ja, nee, maar de woensdag die erin. En dat is het mooie van, er kan van alles nog gebeuren. Ja, want die start, hè, daar wil ik het nog even over hebben. Dat is natuurlijk altijd van cruciaal belang. Dat is altijd misschien wel een van het belangrijkste onderdeel misschien wel van de wedstrijd. Hoe is het bij de spanning? Want ik zeg, ze doet ze finishen. Dus zeg ik ze bij de Prinses Maxima. Ja, het wie alle Joegij als wie de titel al bin. Ja, elke wedstrijd die je wint is mooi. Als je goed aankomt is mooi. En dat is ik zeg, als je wint heb je vrienden. Wij kregen dan ik wel een zak van heb ik het. Maar als je dan min wint, dan kreeg ik zo door. We hebben slecht ziel zeker verkrijgen. Ik heb het. Maar dit is natuurlijk, ze staan er prachtig voor. Ze hebben een valskip van meesken. En als ze goed op een talent passen, gaat het net meer mis. En dan is het ook de terjochte kampioen. Absoluut, ja. Dat hebben we waarschijnlijk nou 4 keer eerste binnen.
Dan ben je, en ze rennen het ding, het vliegt ik aan de dief. Ze hebben er goed bij, maar die hadden wien op, we weten waarschijnlijk weer een prachtwedstrijd. Als het eerste, ja, ze gingen wel scheef, maar nou, dat wie alleen maar de skoft eerst. Dat hebben ze al, nogal won. Maar waarschijnlijk alleen maar die wint dit wel, want Heerenveen die het haast. Liek het wordt de volle tuur, maar toen ze nee, nee. Zet er super voor zich in naar de brandweer. Als de brandweer. Ja, de brandweer. En als ze goed opletten, dan weet ik komt het goed. Daar klinkt trouwens het 10 minuten scotten. Als je nou die yield zetten mast op de winnaar van de komende wedstrijd, waar wordt het dan, Aasen? Vanmiddag, het wordt Jouwer, Lauwert, Heerenveen. Jouweren, Ljouwert, Heerenveen. Dat denk ik, ja. Jenne Water misschien vierde. Ja, nou, we moeten, ja, ik denk het, ja. Nou goed, ik ben heel benieuwd. Dankjewel Sibo voor die kundige analyse. We gaan er even uit voor de reclame. En dan komen we zo gauw als mogelijk bij jou weer waarom. Voor die tweede wedstrijd hier op de Lemsterbaai. Nummer 9 nevens mij. De wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van der Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Op safari in het eigen Friesland. Hey, een van de 5 grootste invasieve exoten in Friesland. De Japanse duizendknoop. Ik meld hem direct. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIF-app. Tjerk, Yo, Freek. wat moet jij hebben? Frikandel speciaal, kipcorn, doe maar Ja, wat met. heel lekker, maar ik heb het over die bestelling van Raadsma hè, vanmorgen. De webshop van Raadsma. Moa's Farsonoeren besteld, dezelfde dag nog bezorgen. IJzerhandel Raadsma. 25.000 producten, tegenvlug, gratis leveren. Yo. Ja, heegt niet van een PK-upgrade. Dus hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Daar vindt toezend nijen en jongbroek te boetenboordmotoren op variet. Outboard Occasions in Oortrup. Oh, wat een klapper! Oh! We zullen wat nice van. Op alle wedstrijddagen van het SKS Kampioenschap komen wij bij de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al. Oh, wat een klapper! Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goedemiddag, welkom waarom hier op de Lemsterbaai. We beginnen zowat los aan mijn wedstrijd nummer 9 van het SKS Kampioenschap 2024. Nog 2 wedstrijden te gaan. We gaan gauw naar uw commentatoren Geertje de Vries en Ilke Dijkstra. Ja jongens, zou het nog miskennen voor het scootje van het Heerenveen? Het maakt heel raar gaan. Wil dat nog misgaan? Ik zie dat net zitten. Maar ja, wat Sibo ik zei, het kan altijd nog misgaan als er hele rare dingen barren. Maar ik zat je Sietsbrouwer en zijn bemanning van de morgen aan het zielen wien. Ja, dat weer mijn zo'n oermacht dat je je haast net meer voorstellen kunnen dat het nog misgaat. Dat ze van een midje kampioen worden, zou ik nog kennen. Maar dan moet de concurrentie wel wat stekken vallen laten. Maar dat zou dus kennen. En dan zullen we van een midje al een kampioen hebben. En dat we dan even de historie ingaan. En zeggen wanneer het Heerenveen voor het laatst kampioen was het. Dat we in 2010 maar de huid van Sietse Brouwer aan het helm houdt. Pieter Brouwer. En ik in 2008 en 2006 wie Pieter Brouwer kampioen met Heerenveenster scootje. Met de Gerbe van Manen.
ja, dus Pieter Brouwer is van het scootje Aagien en toen kwam Alco Rijenga als skipper op het scootje. Dat is de broer van Dirk-Jan Rijenga en uiteraard de zoon van Jelle Rijenga. En daarna kwam Sietse Brouwer op het scootje in 2000. En toen helle hij in zijn debuut hier dadelijk al een tweede plakje. In 2018 weer ik tweede. Nou, toen hien we ik een enorm spannende finish. Dat werd elke keer nog wel op een snitse. Maar hier toen nog tussen Grauw en Jereveen wil zat we het 4 minuten schat zeggen. En Jerden 4 minuten dus nog. Want de start van deze tweede wedstrijd op deze tonsie op de Lemmer in de Lemsterbaai. Omdat we het over de baan hebben. Want ja, ik vertelde van alles over de historie van de Gerben van Manen. De skippers die het erop zield hebben. Daar heeft het ook eventjes besjongen Ilke. Wat doet ik Liets Famke weer. En ik ging naar het scootjesielen. Hier we het altijd door Tjette Brouwer. Ja. Hè, dat weer zelfs de grote skipper op het scootje van Jereveen. Hele goede skipper. Dat is nevens mij een Omke van Sietse. Dat zou samen kennen, ja. Dan maak ik even dat denk nou. Een oud-omke dan denk ik. Ik weet niet hoe je dat doet. Maar ja, we hebben in de historie 2 Tjette Brouwers. Van in 1968 wie Tjette Lammertsbrouwer. Ja. Die erop ziet en die waren opvolger toch Tjette Sietsesbrouwer. Ja. Die dus dat weer neven van elkaar. Hebben we nog hier een soort tussenpauze. Die zullen we was vaker. Dat wie Henk Teerkema. Zijn broer die zielde altijd Johannes in de IFKS. En dat is de skwanheid van de skipper van het Jennewaardse scootje. Ja, we kennen ik nog wel een programma naast hoe de familielijnen al hier rennen. Ja, dat is heel ingewikkeld. van ter Wisga, dat is de Henk Teerkema skwanheid. Hier hebben we al het Sieper daar. Al het IFKS skipper die had ik 2 jaar op de Gerben van Maan zitten. En ja, toen kwam het rijtje Pieter, Alco en nou dus Sietse vanuit 2000. 2 jaar net, corona. Ondertussen sjurgen wij eens even naar de wedstrijd. Want de historie is mooi, maar het heden boeit beter. Dus hier hebben ze. En hier Drachten, die van de morgen zo goed zielde. Dan we hier even zien welke posities ze hebben zegen van de morgen. Dat onder in het veld. Daar kwam toen Drachten helemaal bij de pinend, zoals ze dat nemen. Dat is de tonne die het vierst van het startkotter aanleidt. Daar weer de beste start. En daar zie je het. Ik net zo vier het Jereveen, Ljouwert. En de Jouwer in de start daar. Ja, ze zijn weer heel mooi langs die finish is ik al, die startline aan het komt toch al die wedstrijden die we gehoord hebben. De verslagster Hastien. De hele tijd gaat een hele week al jongen de eivlag erin, dus reddingsvesten verplicht. En dit keer weer een gate. Dus net als Songlass dat we vanmorgen hier, maar no lighter weer een gate in. De op- en delbaan in Goort Frieske. Ja, op- en delbaan, Krekkers, Juster. Dus maar de bopperste tonnen en dan kiezen kennen uit 2 onderste ton. Ondertussen zitten we al binnen de 2 minuten. Dus er zit alles goed. De links die moet nog een heel vier voortkomen. Dat is de Zuidwesthoeken, die Silgriff weer. Oh. En nou ja, daar hebben we de baan even in beeld. Wordt duidelijk. Dus 2 bopperste ton. En onder werd de keuze. Huzum. Ja, wat doet Huzum? Wat doet Huzum hier? Die gaat nog even een keer op Nij. Die is al hoe de start. Ze had nog even tijd om waarom te komen, ja. Maar dan had ik wel heel. Dat ken volgens mij nooit meer. Ik weet net. Had hij hem al verzint en het niet krijgt even een extra schot. Oh, dat zou kennen. En ja. dat schot dat we ervoor, want de uitstelvlagen honger in. Omdat het wat later begint dan 2 uur. Hier is ik wel duidelijk zijn. En nou geven we toch even naar de restje. Misschien hier Huzum hem verzint. Maar dan winnen ze alsnog de betijd West. De hele mannen die wil er helemaal onderin starten. Hier wordt het heel krap. Ik voorzien een
Bij de tiende start, want je wordt al, die jouwer wordt al over de lijn drukt als je Ja. bij de bopperste. Ja, bij Onderin zit aardig romte. Ja, maar hier bij de startkotter, daar is het vierste druk. En Drachten is al heeg voor het binnen op een hele minuut nog. En ze lezen al in die lijn hoor. Het is... Drachten is er al heen. Hele mooie Adderem, die had alle romte. Dus die kan mooi een enorme gang over de lijn heen. Terwijl wil ze zorgen dat alle oren stil lezen. Grauw had dit keer wat een vrije slag. En nou gaan ze al. En ik nik. Nog Pescon. Daar is Ja, het schot. daar is Nou, Scott. dit ken haast net oors dan een... dit is in ieder geval een individuele valse start. Nee, Twee schotten. En dat betekent een ongeldige start. De rede bal. We zullen nog een keer opnieuw starten. Nou, dat is maar goed voor Huzem. Ja, die kan nou even zijn klokje even vervastje. Want die hier... Ja, waarschijnlijk het in een schot. Dat denk ik. Er wie een schot. En door een minuut later weer de werkschot. En dat is natuurlijk, want er hangen uitstelvlaggen in. En dan gaat die uitstelvlaggen eruit. En dan na een minuut komt dan het 10 minuten schot. Ik denk dat Huzem, daar zou je best eens gelijk in herkennen. Dat Huzem een 13% heeft. En toch dat het eerste schot al het 10 minuten schot weer. Nou, dat is voor haar een geluk. We moeten weer opnieuw de procedure in. En dat zal dan zo wezen dat er straks weer eens een vlaggen hiezen wordt en een schot komt. Dat is dan een 6 minuten schot. Daarna na een minuutje weer een schot en dat is dan het 4 minuten schot. Dat is aan de startprocedure. Ja, wij wachten het hou. Ze zijn eager. Ik ben benieuwd hoe het Sibo er dan sjocht. Arjen de Boer, docent met Sibo op het punt van een Neptunus. Jazeker, en wij hebben de start-action en wij zeggen dat ik misgaan, hè? Ja, dat wie eigenlijk wel, ze winnen al wat greter. Maar er moet actie komen. Maar ik zeg hier helemaal, die weer helemaal vrij voor die hier alle rond. En treden van onder nou weer van mij Heerenveen. Volgens mij hier die alle rond. Maar wat er bovenal gebeurt, ik zeg alleen nog Huzem helemaal waar we boven het startskip langs gaan. En dat denk ik, dit wordt hem net. Nee, en wat die Huzem? Ja, dat komen we net krijgen. Die had dan weer een rondje maken hier. Die moet even op het startskip heen. Komen we net goed zien, maar die wie eerste partij die komt achter ons in de rij. Ja. Dus geluk voor Huzem dat er valt weer alles. Ja, precies. Nou, en hebben we nou een algehele valse start. En nou, want ja, wat doen die skippers nou? Wat is nou wijsheid? Ja, ze wonnen al hier, denk ik, starten op een plek wat ze betocht hier. En wij konden hier wel zien dat onderin een groot gat weer. En daar wie Heerenveen treden van vierde van onder en ik bij. En ja, zat ik het zeggen, hier die alle rond tegen helemaal. Die sowieso een hele mooie start maken. Maar daar wie alles wel bovenin starten. En dan wordt het vaak een krioelbende. Ja, is het nou extra van, nou weet je dus wat de concurrentie doet? Dat weet je. Nou, als er nou een valse start is. Moet je dan echt juist wat de concurrentie doet? Of moet je nou gewoon eigen koers varen? Eigen koers varen, probeer je. Ze zien je al hun eigen plekje. Ze proberen op een plek waar te starten. En dat kost nog geen de meesten wonen bovenin starten. Dat jou uit de midden was. Het mooiste is bij de start rond te krijgen. Als het circus ophouden krijgt en ik zeg maar wat een hele minuut verder. Als die Deljan krijgt, dat kost nog een 3 of skip. Een heel mooi schijn. Die kon gang aan en dan heb je een superstart. Gang op die start. Als je wat leest te blabberen. Als het startschap nog is en je kent gewoon het voet. Dan ben je al 10 seconden achterop bij wijze van. Ja. Maar kun je het uitlezen waarom wil elke niet een bopping in graag starten? Nou, dan hebben ze dat uitdokteren, dan lijkt dat gunstiger, iets hoger. Dan kan je hoger voet komen en dan, als je dan geluk hebt en je komt vrij voet, dan kan het meer van je draaien en dan moet ze al hier achter je langs. Heeg uit die startwijk komen, dat is gewoon 94%, 90% van de wedstrijd. Als je voet komen, kerst maar gang en die hecht erin. En dat ze hebben waarschijnlijk, al die daar bovenin zitten, die hebben jongen. Hij lijkt er gunstig in, als ze iets bovenlijker starten. Ja, ik denk dat het voor Heerenveen toch wel redelijk fijn zielen is. Natuurlijk is het wel de druk dat ze kampioen willen kennen. Maar die oren, Ljouwert, Grauw, de Lemmer, de Joustes, ze horen elkaar al hier in de gaten. Jouwert zit bovenin, Ljouwert hekt net goed jongen. Wat die ziet er van mij. Ze zitten er al hier boven, op elkaar hoop ik net. Want die grapmakerij hebben van de week al vaak een huisje, moet net. Maar ze houden elkaar aardig. Was ik eerst bij het commentaar. Jouwert waren al heel omheen druk. Wij konden net zien, maar dan zitten ze vlak bij elkaar. En dat is... Het is een bult spanning en houdt aan de kapper maar bij. Maar als je dat zou het wel, dan kan jou hem net vallen laten. Een start, dat zou ik krijgen. Probeer het zaakje op te houden en dan gang je. Dan krijg ik een paar seconden van tevoren. Dat is het mooiste en dat kost geen. Ik kon net terug zien wie die onderste wie. Maar die het zaakje in het hangen. Misschien wie het Grauw. Nou ja, dat wil ik zeggen. Want ik vind het echt spietig voor Grauw. Wist je waarom? Die heeft eigenlijk een goede start.
Oké, nou dat konden wij net krijgen, maar dan komen ze nou nog een keer. Ze kunnen nog even oefenen en nou nog een keer. Dankjewel, Sibo. Wij gaan gauw weer naar de commentatoren hier onder in het skip. Geertje de Vries en Ilke Dijkstra. Een soort willen erbij. Ja, we hebben het 6 minuten skotje. Dat vertelde ik ze krijg al, dat is de nodenprocedure. En dan komt er dadelijk, oer een paar seconden, komt dan het 4 minuten skot. En dan beginnen we weer opnieuw, maar die start beheerden ze al op achtergrond. Nou, en daar weer het skot. 4 minuten van nou. En dan hoop je dat we goed starten. Ze krijgen gong dat dus net goed. Wien er te volle scootjes al te betiet oor die startlijnen. We kennen nog eventjes waarom Helly hoe dat gier ze krijgt. Hier zeggen we dat ja, onderin, dat is dus onderin, dat is voor u het vierste voort bij die startkotter. Waar een boppenin is bij de startkotter. En daar zie je al die scootjes. Hier bij die startkotter, daar wonen ze alle keer waar je starten. Nou, hier zien we hele mannen hier een prachtig vrije start. Een hele mooie vrije start. En Grauw ziet er ik goed. En ja, alle oren zitten dan wel heel dicht bij elkaar. En je is juist heel duidelijk dat Dracht nog vals weer. Ja, die weer er 4 doorheen. Die weer er echt doorheen. En ik, Jerveen. Ja, de woord waar ze waren als je de hand omheen drukt. Ja, dan word je die lijn hoor. Oh, dat word je net. Je weer het skot. Ja. Nou, en dat is juist wel een stukjes 4 voor 6 scootjes te betiet. En dus waren er al gauw de vlaggen omheen gehiezen van dit. Mat nog een keer. En ondertussen heb ik gezien dat ze deze reden tonnen, daar is wat mooi het slepen west. Want dat was een ijs wat voorkomen dat in een positie gunstiger is dan de oren. En blik weer dat ze krijgen. Dat zo, want ze worden al je wat bij de startskip bij starten. En dan hebben ze die tonnen wat voor de pinhand een beetje gunstiger lijnt dan op de wien. Dat ze wat verspreiden willen over de lijn. Ja. Nou, daar beginnen ze weer te positioneren. Misschien moeten we even zien wat Huzem nou leidt. Nou, die leidt nou achter de startlijnen. Ja, die had zijn klokje. Hier hebben we Grauw. Nou, ze krijgt dus een goede start. Maar die telde net. Nou zien dat ze dat nog een keer dwankeren. Dat wie op ter henne, ik zag. 2 keer zitten ze er goed bij. Maar 2 keer weer het vals. En toen de 3e keer, toen zitten ze er net bij. Dus minder dan 3 minuten voor de start. En wil ze het stralen. Al aardig vol rint. En ik hield niet meer stralen waar we het. Klopt meestal. En ja, de omstandigheden zijn weer ideaal. We nemen het nog maar even dat we voor de mensen die wat letter inschakelen binnen een op- en delbaan doen. Dus een soort onvalsmogelijkheden. En Jere, de leider in het kampioenschap, mooi een aardig wat punten voor. Hier is het, ja, dat waar ik zo terug Sibo, ja. Wat kan er nog misgaan? Maar ja, we hadden in de sport wel vaker zien dat hele mogelijke winnaars. En dan we had Ajax al eens jongen dat hij gewoon 4-0 voor stond en dan met 6-4 verliest. En dat is het mooie van sport. Dat werkelijk alles nog gebeuren kan. Heerenveen is al ontremming. Dan denk je van, goh, wat doen ze nou maar die Tugenderaars? Ze zijn hun positie natuurlijk ziek, maar de fok los. Dus ze winnen min mogelijk gong. Het is 1 minuut 46 nou voor de start. En ik even zien waar ze Heerenveen wil wat meer onderin starten. Heerenveen onderin. Grauw zeggen we Boppen in. Die gaat naar de startkotter daar. En helemaal Boppen in en dan helemaal hierboven het veld is de hele tijd de zuidwesthoeken die positie kiest. Dat hebben ik al vaker zien, dat de zuidwesthoeken dat doet. Nou, dan laten we ze het skip in de wien op, zodat ze oude remje. Maar ze ziet je toch weer een soort positie bij die startkotter. 1 minuut voor de start. De meesten die zitten wat dichter inderdaad bij de startkotter. Onderin, ja, die kan nog een omloopje nemen. Maar dan zit je al dicht bij elkaar. En dan die scootjes die hier bij komen, de wat zijn zuidwesthoeken en Langwaar. Ja, die moeten dan nog de mat rond te komen. Maar
Heerenveen loopt er wat onder, maar die kan nog accelereren. Het is een hele minuut. Had wel romte onder hem. Helemaal beziekt het weer, heel de onderin. Oh, nou, daar liep het me ik alweer. De jouwe loopt nou stil op de startlijnen. 26 maar is die seconden. er net overheen? Oei, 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 oei. Jouwer is al heel dicht op een lijn. Maar dan zou het een individuele worden. Maar hier onderin gaan er alweer een peer. 15 seconden, Zuidwesthoek. Lemmer, ik heel dicht op een lijn. Heel dicht op een lijn. Maar die ken ik nog, die liet het mij. De hele mannen doet hetzelfde keusje als ze krek. 3, 2, 1, start. Nou, ben benijd. Ik benijd. Ik denk dat Lemmer en de Jouwer, die zitten op het randje. Ja, en werd was code. En we gaan weer op nee. Nou, wie het al net een lange dag, dan maakt het. Maakt je deze scootjeskippers, dus het nog lastiger. Ja. Weer een algehele valse start. Dat betekent dat de commissie geen oorzicht hier van welk scootje nou te betieven. Want als ze een oorzicht had, dan krijgt de individuele. Dan je de bordjes omheen, maar de noemers die corresponderen met de scootjes. En dan moeten die weer waarom. Net volgens mij koe ik toch wel een aantal sjen. Maar ja, het liep dat het Heerenveen er wel wat goed bij ziet. Grauw ziet er wat lastiger dit keer. De hele mannen die precies hetzelfde als bij de eerste start. Zit er weer onderin. En kon vrij voortkomen. Maar ja, om een ocht. Want het mag nog een keer. En komt dit nou, Ilke, omdat ze zagen span binnen? Door heeft de ondervinding als scootjeskipper? Nou ja, het is de spanning. Het is krapper hieronder bij de Lemmer. En ja, de gretigheid. Ja, dat is het zeker, ja. Ja. Nou, benijd hoe het Arjen en Sibo naar deze tweede station hebben. Arjen? Ja, want de jury die wie het oerzocht kwijt, maar doe net, hè? Nou, net helemaal. Maar ik zeg dat helemaal precies hetzelfde ding die hier weer een superstart maken. En Heerenveen daarin dat rijtje. En wat wij krijgen in het voren betekent al even hier. Van Jouwer, wat je probeert om een gatje te creëren, dat ding Jouwer ook keurig. Wij konden het net zien dat ze wilden bediend winnen of net. Want, nou ja, dus net, want als hier ze alleen of waarom lukt worden. Maar het kost heel mooi zien dat die dat even ophoudt. En verder start mooi gang, joh. Helaas mislukt, want hij hier een berg rond onder hem. Ja, zonde is dat dan, hè? Ik kan me voorstellen dat Zwarg het ook onboord dan van frustraties of van wat verdikken, zo'n mooie start en dan, maar we alle weer waarom. Ja, nou alleen maar die ziet ik tegen waar we praten. Ja, en kon wij net zien, maar die waren hem heen gejaagd. Of wie kon wij ik net correct zien, maar die waren hem heen drukt. Ja, dan best het lul om het samen te zitten en dan zeg je raar wordt, maar dat is het ook. Wij konden echt zien dat Jouwer een gat kreeg en vrij kwam. Ja, wat je nou voor de tweede keer mooi zeggen, helemaal hetzelfde als je krijgt. Maar in noodgang en volgens mij Heerenveen daar als tweede treed ik op hetzelfde rijtje. Ik werd volgens mij alweer een superstart. Ja. Qua hichte kennen we het net goed zien, maar de lauwe, grauwe, iedereen ziet toch weer redelijk bovenin. Maar ja. Je zag toch dat de scootjes toch wel weer hetzelfde doen als bij die eerste start? Ja, ik was nou wel aardig zien. Dus dan... Ja, ze vinden dat ze daar zitten moeten. En dat is wel aardig leuk, want ze zitten al hier aardig op hetzelfde plak wat ik bij de vorige start. Ja, dat is wel slagen, maar het probleem wie dat ze machinaal gewoon te betierd winnen. Ja, ze bent te gretig. Maar ja, ik weet het nou, de zwarte vlaggen er maar in. Te betierd wegwezen. Ze doen dat nou, de Japaner, dat ben ik vergeten en ik. Dan is het is zoer vanuit het nieuw komt, maar dan hebben we het woord voorzichtiger. Ja. Maar nog eventjes voor mij, want waar zien schuld wie dit nou? Kun je in je aanwijzen of net? Ik geef wel net zien. Ik denk dat Lemmer er of hier doorheen wie het meesten, daar ziet wat onder, konden wij net goed zien. En van oren commentatoren juist wel dat Jouwer ik op het lijntje zeg, nou ja, dan had er nog een paar misschien wat bovenin de voorlijn. Zie je, daar hing sommigen een keuze van. Als de start misleiden, dan ging hij maar van de startskip leiden. Dan zie je niks. Dat waren ik wel dingen. Ja? Ja, nou wij net, ja, dat konden wij net, maar... Het kost het wel zien, dat het ze wel die nodig in dan maar voorleiden. Dus juist dan niks meer, dat die eigen start niks meer wordt. Nog even één ding, want misschien net elke niet weet dat. Die zwarte vlaggen, wat hoort dat correct in? Als het te betiet best dan hoe de lijn is, best dan kerst wegwezen. Dan is het gebeurd. Dan is het gewoon, oh, ik jij ook correct. Ze verslepen de tonnen, klopt dat jongens? Verslepen ze de tonnen? Ja. Hij gaat een beetje meer naar het westen, dat is ook wel. Maar... En wat betekent dat? Ja, dan draait de wien wat, dan rommelt de wien wat. Dus ja, ik mag daar net helemaal in zien, maar hij gaat een hele lijn omkijken. Zo daarheen was dan mooi dat gewoon in Sibo. Helemaal omdraaien, maar ze verslepen hem een hele lijn.
Nou ja, dan komt er misschien wel een bui. Of als het hier nou de vlaag is het dan net zo. Maar ja, we zouden zien en die man die weten dat wel. Zij weten dat zeker. Mooi. Nou ja, goed. Ik hoop dat ze weer starten zullen. We zullen het van de tweede keer muziekje. We gaan gauw weer naar Geertje en naar Ilke. Ja, Sibo, die hier door de zwarte vlaggen die er misschien wel in komt. Nou, ik kan die vertellen, Sibo, dat net barrestil. Want bij de SKS kennen ze die zwarte vlaggen net. Die kennen ze wel bij de IFKS. En daar heeft Sibo natuurlijk altijd in zielt. En dat zult zien, zong ik nog altijd niet. Maar bij de SKS is er net een zwarte vlaggen. Daar hebben we wel de gele vlaggen met de zwarte stip in het midden. Ja, het zwarte rondje in het midden. En dat is de Japaner. Officieel heet die vlaggen oors. Het is de boetenom vlaggen. De I-vlag. De I-vlag, ja, maar dan weten we nog niks. Het is de boetenom vlaggen. Als je dan te betiet binnen dan oer de startlijnen, dan moet je dus om de tonnen, om het startskip heen, waarom achter de lijnen en nog een keer starten. Nou, meestal zorgt dat er wel voor dat de scootjes voorzichtiger binnen en dat de start niet een keer goed gaat. Ik vind ik wel weer bijzonder, Ilke, dat ik van de morgen nog zei van, goh, we hebben weer een goede start. We hebben zond terheen geen valse starten meer. En prompt met de middagswedstrijd 2 keer achter elkaar een valse start. Nou, Ken ik betjutten dat die startlijn er net heel goed inluidt. En we wachten nou even het 4 minuten schat hoor dan. Dan gaan wij de klokjes ik liggen in. Ja. En wedstrijd nummer 2, start nummer 4. Nee, ja, die van de morgen mooi rekenen. Ja. Dus, van de middag, de wedstrijd van Lemmersels, Joert, die we nou van de middag, de officiële wedstrijd. Juster wie die van Ljouwert. Van de morgen in heel wedstrijd van Starum. En nou, de commissie Lemmer zelf, die hier wel alle wedstrijden leert. Ik voor Ljouwert, ik voor Starum. Maar officieel de wedstrijd van de Lemmer. En ja, het is nog meer dan 4 minuten voor de start. Dus we hebben nog wel even tijd om die start van zijn krek rond te zien. Waar wie er nou krijgt vals. Wat Barre er nou krijgt. Nou, hier hebben we die beelden van de start van zijn krek. Ze lezen al stil, dus dat binnen net in beweging. Nee, dat is juist heel duidelijk. De jouwe luidt stil. Maar luidt ik al, ja, had een god. Maar luidt ik al heel veel hoe de lijn heen. De Lemmer moet ik al vallen, maar die kan net vallen weer vallen, want daar zit al een scootje. En dan beginnen ze eronderin ik al koor op te drukken. Ja, ik denk als het goed schoon hier, want we sjuggen de kotter ik nog wel. Dan hier ik nog wel een individuele wijze ken, maar ja, blijkbaar je wordt onderin, ja, die wordt al op de tonnen drukt. Dat is heel lang waar wezen. Die zitteltje. Haast op het ton. Ja, Trek maar net. ja, die jouwt net genoeg rond om het skip wat eronder zit. Maar ze drukken elkaar het hele geheel als gwozen omheen. We zijn het al de hele maanden weer een mooie start. Maar ja, om en ocht. En ja, ik wil dus goed dat mensen zo mooi harkje. Want ik word alweer corrigeerd dat Steven Siesling net de zoon is van Sibo. Nee, dat klopt. Nee. Maar van Sibo zijn broer. Dus, maar toch, het is een Siesling. Het is familie. Ik in de IFK's krijg steeds meer familielijnen die terugrennen. Terug generaties lang. En dat is ook al een club die ondertussen al heel lang bestaat. Nou, de tweede start van der Midje. Wat doen de scootjes? Gaan ze weer op datzelfde plak zitten dat ze krijg ik starten woon? Of denken ze nou, we zien iets meer de rondte op en we gaan wat meer naar onderen toe? Ik heb het nog even hoe die vlagen aan. Want ja, die zwarte vlagen, dat is, die mogen ze toch wel eens een keer ontdenken hier bij de SKS. Ja. Want ja, je kan het oneindig terugstarten blijven. Nou hebben ze kansen genoeg gaan. Want die I-vlagen, de gele vlagen met zwarte stip. Ja, dat is wel een... Ja, het wordt er wel wat lastiger van. Dan mag je net binnen 1 minuut aan de verkeerde kant van de lijn zitten. En je met boeten om weer om. Maar
echt een hele zwiere straf is dat ik nog net. Nee, en de zwarte vlaggen, die we dus wel bij de IFK's kennen, dat is echt disqualificatie. Dan kerst niet hoes. Vals bent, dan kerst ophouden, dan hoeft het alleen het meer. En dan is het wat vaker. En dat is natuurlijk een vol strengere straf en dan wil je vol voorzichtiger van. En god, wij met ik een uitsturing ha en dat word ik al heel wel een beetje op die ha. Ze zijn er meer omroepen en die, en de meesten wil ik wel eens een wedstrijdje. Ja, en toch jouwt het ik wil weer om dat het spannend is. Ja. He, dat gevoel krijg ik echt. Dat, dat het ergens om gaat. Ja, het gaat echt wel ergens om. Want anders dan winnen ze net zo gretig. Nou. We zitten ze zitten nog een minuut. Ietsje verder uit elkaar. En ze moeten nog indraaien. Dus ja, ze zit nog wel verder onder die weer wat verspreiden op de lijn. En wat verder eronder delft. Ja. Dus je daar je wat nou indraaien. Er is wat romte. Grauw is ik alweer wat onder de letterkant. Maar we gaan nog even. Nog 35 seconden. Ze zit nog echt wel onder die startlijnen. Draaien let niet, hè, dat is grauw. Maar ze had er wel een gat. Waar zit Heerenveen? Die zit weer onderin. Maar daar is het nou ik drokker. Nou, en waar de hele mannen hier bij de poppenste. Deze lijkt het beter. Hier, dit lijkt het goed, ja. 10 seconden. Akram stekt hem al op. Hoe zit Akram op een lijn? Ja, daar zit er nog aardig onder. En ik door te zeggen dat dit gewoon een slome start is. Ze hebben de hele tijd fieste betiet. En nou in één keer zitten ze er nog heel lijn achter. Die jouwer is mooi voor. Die loopt in de midden. Het zwaantje van Langwaard, die komt hier bij de bobste tonnen mooi voor. Wol gelijk een stukje leger. Heerenveen had ik, zit er een beetje tussen. Waar zit die tussen? Die zit tussen Jenne Woord, maar Heerenveen die kan alweer wat heger. Had, nou, net een hele minne start. Ik net een hele beste start. Lemsters hier mooi wordt zijn en Langwaard bij de boppeton. Straks nieuwsgierig om te zien hoe het uitkomt. Ze kennen hier wel een stuk heger. In de midden is een heel god. Die oude kennen hem de sporen. Grauw leek het eindelijk eens een keer goed voor te wijzen. Maar had ik die jou het boppen hem. Ja, het jou het wel boppen hem, maar kan dit er net draaien. Wel dat ik nog net denk ik ken nog een heel lijn naar de dik daar. Dat zien we daarachter, de polderdiek. Maar deze scootjes moeten straks om elkaar voorrang verliezen. Als ze bij de wal komen, dan kun je net via de zielen. En dan maak je ik al een leesje oer bakboord of stuurboord. Je mooi romte voor de wal vregen. Hier is de Ljouters. En de hele mannen die gaat al door de wien. Nou is het even zien waar wie de beste start is. Daar lezen ze wel volle heger. Ja? Dan Heerenveen die laat er volle leger. En ze krijgen er beter in het midden. Ik denk dat Grauw een hele mooie start had met jou. Daar zielen ze heger. Camera is weer aan boord. Het Zeehims krijgt. De camera is weer aan boord bij de man van het Heerenveen. Hier Grauw en Ljouwert. Ljouwert de nummer 2 in het klassement en Grauw de nummer 5 in het klassement. Lemmer kiest voor de stuurboordslag. Die gaat er tussenuit. Het is een wat verder ziel. Hij laat ietsje meer in de richting van het Islamardebaan. De wien is ietsje draait. Net krijgen we een beetje een langere streek naar de bovenste tonnen. Jennewoord wat achter Grauwdel. Heerenveen nog de hele tijd bakboord. Akram gaat achter Heerenveendel. En Grauw en Ljouwert nog boord om boord. Had een mooie start, maar
Grauw zit wel opsluiten. Ja, daar komt Oh, Akkerem ja, aan. wat. En hier Janne wat. En nou vind ik dat Heerenveen een hele gevaarlijke manoeuvre maakt. Ja, we zien het net in beeld. Maar of tenminste, ze kiezen voor een hele lange slag oer bakboord. En dan kom je dadelijk vol oer Stubert bij die ton uit. Maar Ja, ze gokken er misschien op dat ze zo'n soort snelheid hebben. Dat ze dat wel opredden. Nee, dat wordt nog heel nieuwsgierig. Van hoe komt dit? Mooi hier in dit beeld. Hoe komt dit aan zijn uit bij die bopperste tonnen? nou komen we straks hier Akkerem. Daar komt ze binnen alle treien oer Trode Wingong. En dan liep het toch Heerenveen, ja, die luidt bopperste. En hoe vier is dat God mooi grauw en dat is net zo grut. Nee. Daar lezen ze boord aan boord en dan had ja, Ljouwert die luidt er een beetje voor, maar leger krijgt hij het God grut genoeg dat hij de verdraaien kennen, maar die straks wacht je. Die kent natuurlijk, die draait wel op bakboord, maar je mag net in je voor de kop draaien als je heel dicht in het onvaardingsgebied binnen. En grauw wordt je in de mangel noemen terug, Heerenveen. Die krijgen echt even smarge wien. Het gaat aan zijn, denk ik, tussen Akkerem, Ljouwert en Jannewoud. Water bij die tonnen. Water als eerste bij die tonnen komen. Daar, Ljouwert krijgt hem even heel mooi. Even een poester erin. Even goed scheven. En kan daar een heel stoort hicht te pakken. Ze willen hem nou ook een beetje oerzielen. En oerzielen is dat je even wat extra meters pakken om dat God wat grutter te krijgen. Want dan creëer je wat een Godje er hoe Stewart. Mochten er al bakboordskippen komen, dan liet je zo eens even zien, jongens, ja, kom er maar wat tussen, wist wel. Maar dan kreeg ik nog wat remje. En dan kun je er nou nog een beetje vallen om in het gat erachter te vallen. Maar nou is het nieuwsgierig. Wat doen die oorskippen? Jannewoud, de Jouwer, die komen straks van de andere kant. Grauw had nou smarge wien. En dat zien we onder de klapperende fok. Hier komen de scootjes die de eerste stuurboordslag maken ha en varang ha. Akkerem kennen voor Del. Die kent het. En ken ik de tonnen berinnen. Maar wel heeg. Die orenskippen hebben wel volle meer meters maken. Het is het Akkerem scootje dat hier Juwet voor de tweede wedstrijd maar iets opzitterken om de boppetonnen gaat. En Ljouwert, ja, die kende ik nog voor Del. En Heerenveen die creëert het God. Mat natuurlijk oppassen, want die scootjes mooie terugzielen. Ja, die Jannewoud zet terug, want die kennen het oors. Ja, hier komt Heerenveen toch echt even in de problemen. Ze kiezen heel veilig voor om erin op te sturen, maar dat kost ze een heel soort plakken. Dit kost ze een heel soort plakken, want nou gaat de hele club ertussen. Lemmer komt ertussen. Langwaar komt ertussen. En nou vallen. En dan is het Ljouwert, als het even over de kampioensposities die je goede zaken doet, want die komt wel als vrij als het wat om de tonnen heen. En schudt zijn concurrent Heerenveen toch wat plakken aan een zakje. De Jouwer als treden. Als ik het goed zien heb. Want ja, het, de Jouwer als treden. Ja. Jannewoud vierde. 5 langwaar. 6 grauw. En daar zit Starem ik nog bij. En ja, het is nog net, de hele volgorde is nog net helemaal goed te zien. Nee, want die zitten gewoon met z'n treien en al je zat tegen bij elkaar. En treien scootjes dik om die tonnen. Dan kan je nog net echt zeggen die luidt voor. Maar Ian Akkerem en 12 Ljouwert. En treien die Jouwer. Dat is wel duidelijk. En dan zie je dat je, omdat je die meters extra maakt om een romte te houden. Ja, die oren hebben dan een kwartiere route naar de tonnen. Ja, die hebben dan ik nog voorrang. Ja, en dan komt ze echt in. Dus het wie een
een gewaagde manoeuvre van Heerenveen. Er is niks aan de hand voor de duidelijkheid. Het belangrijkste is dat ze uit de problemen bleven. En dat dienen ze keurig. Zo heel heeg gewoon. Wegen het er net op. Maar we hebben ze op dit stuit op het zonde plak. Heerenveen. Heerenveen dus op zon. Akrum op 1, Ljouwert op 2 en de Jouwer op 3. Ja, dan is het weer het mooie dat we zeggen wat de op- en delbaan doet. Ja. Het is voor de wien. Het is niet een rechte lijn van die bovenste tonnen naar de onderste tonnen. Maar ze kiezen toch alle jaren een beetje een kant van de baan. Hè. De jaren wat meer in die stuurboord. En dan, dat helpt het hele veld uit elkaar, hè? Ja, dat is de Jouwer die er helemaal de rechterkant kiest. En Ljouwert helemaal links. Mooi Akrum er middenin. En dit is ook het enigste wat het Ljouwert als goed dwang kent. Ze staan op het stuit tweede in het klassement. Eerste worden willen ze de man van het scootje van de Gerben van Maan van Heerenveen nog een beetje dreigmaatje. Die Jouwer giep het alweer waarom. Ja. Hier de Grausters. Maar met deze baan is de eerste onderwiesken tonnen ik heel wichtig. Ja, wat hier naast Akrum. Ze lezen boord aan boord. En ze kennen beide natuurlijk maar de op een delbaan staat straks terug het hek, door de gate. Een eigen tonnen kiezen. En van de morgen zeggen ik dat favoriete tonnen van de Ljouwerters, dat wie nog geen op een delbaan, maar wel eerst naar het Woudagemaal weer is. Langs het strand. We zullen zien wat de tactiek hoe het is. Lemmer van de morgen. Pech, materiaalpech. Leiden op een prachtig vierde plakje. Ja, maar uiteindelijk als 8e finishen. En dat kwam door die pech die ze hier, de malheur die er weer. Even zwaaien naar de camera. Met een heel soort mensen hier op het pier. En dat pierke dat stekt van eindje Rieks van Maring. Hè? En dan komen de scootjes en beziekje ze de baan. Ik zat bij Del te lezen en dan komen ze haast over het pierke heen varen. Ja, krijg net het verzels. Maar de gieken die swiep je er wel eens doorheen. Je kent dan ik de mensen op het scootje van mooi dichtbij Besjen. Dus ja, ik snap wel dat mensen op die pier zitten. Wel. En dat is wel straks wel even nieuwsgierig. Want dat wordt ik een heel liet slagje. Daar komen ze bij de bopperste tonnen van Gerasio en van het hek. Steeds maar waar ze terug in de matten. Giet Ljouwert ongetwijfeld omdat Akrum daar de orenkant kiest en hem op slot zet. Dat zien we nou ik ze giep je al. En dan komt het scootje straks heel dicht bij dat pierkedel. Ja. En dat is mooi voor het publiek. En voor u, voor de spanning in het kampioenschap, is het heel mooi dat de Ljouwerters hier hele goede zaken doen. Zij ronden als eerste of synchroon mooi Akrum. Zo is het synchroon, ja, want er is nauwelijks verschil met Machine. Akrum en Ljouwert die lezen dus op kop en ja, ze kiezen beide een oren tonnen om het even lekker spannend te maken. Hoe komt Heerenveen, want dat is toch de koprenner in dit kampioenschap. Hoe komt hij hier uit het Vaderwiense rak? Dat is ik altijd. Er is aardig romte. Jennewoord, Heerenveen, de Jouwer. Jennewoord er ik wel mooi bij. Ja, die kennen we mooi. De Jouwer op het vierde plakje noteren. En dan op het 5e plakje Heerenveen.
Waar is Lemmer dan? Want Lemmer zie je Tessa krijg ik bij. Die ben mooi langwarig. Had ze denk ik een Een loefduel gewoon, ja. En die is een heel eind. Dus jongen ze nou... En echt wel mooi om te zien dat Huzum erbij zit. Die zit mooi in het midden van de vloot. En dat hebben we dit kampioenschap nog net zo vreselijke vaak zien. Daar ging de Zuidwesthoek om het tonnen. Daarvoor Jervin. Die is dus als 5e om het tonnen gaan. Zuidwesthoeken als 6e. Huzum als zonde. Ja, je bent weer een peer die elkaar aardig ontklieren binnen. Oh, en opletten. Oei, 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 die kick. En ja. Hoe het net doet, het chef vanuit welk punt het ging, maar die wordt zo mooi lang waar. En er waren aardig raast. En ze kiepten en ja, dan zie ik dat het even helemaal in de war is. Maar dit geek van wordt zijn ging vlak over het achterdek van Langwaarheden. We zullen geen protesten. En nou wordt zijn om de onderste tonnen, ja, de binnen hekkersluiters mooi lang waar. Nou een mooi beeld van de vloot. Ljouwert we er helemaal op in. Die gaat nou weer Roddewien. Die had die hele lange slag richting het Woudengemaal maken. En onderin is het Akrum. Die helemaal naar de Polderdiek gong is. Ja, de Ljouters van de morgen dus al tweede, Juster ik tweede. En nu lezen ze weer op het tweede plak. Ja, misschien ik wel het eerste plak, dat moeten we dadelijk zien. Maar de baai van de Lemmer en Ljout, dat past het wel bij elkaar. Dat is wel duidelijk. In een wedstrijd gaan wordt zijn wie het nevens mij dat het helemaal het woer met Ljouters. Zakken ik achteruit. Die nog wel mooi bij de start, maar... ja, die zakken echt niet achter. Zakken echt niet achter, maar nou is ik Willem Zwagen op stoom. En hier helemaal rugzondering aan het zak. Dan kun je zien hoe moeilijk dat het bepalen is waar nou bij die tonnen komt. Daar is de Akkermes helemaal in de geulen. Op afstand van de tonnen aan. Zouden je zeggen dat de Akkermes beter lezen dan... als de Ljouters. Als de Ljouters. Ja. Maar kan Pieter Meter dat verst horen? Van de morgen ik een knappe wedstrijd zielt. Van de morgen prima. En van de morgen treden we. De vlagger die mocht in top. Ik weet net dat ze dat in de pauze even nee, weet ik al in zit net. Heb ik net zien. Dat zou dan maar voor een oer kwijzen. Ja. Dus, en dan was het misschien van een beetje 12 vlaggen erin of zo. Dat ken ik. Ja. Ja, dit eert ik sterk, hè. Dit eert het heel mooi. De gong erin. Zoals het nou liekt, had Ljouwert een kwartere route naar de bopperste tonnen dan Akrum. En dan zou Willem Zwaga de koppositie oernemen van Pieter Meter. Zie je hier die tonnen al? Ik zie hem. Die rugzinbeeld. Oh, rugzinbeeld. Ja, daar is hij. Ja, daarachter zie je. Nou, juist hem nog. Dat weer die oren. De spreader en de mooie gigapad. En hier komt er ook in beeld. En nou is de vraag van, ja, hoe komen de wienvlagen? En hoe kunnen ze daar dan op anticiperen? Het achterdek van Ljouwert. Maar Pieter-Jan Posma stilt wat meer wieners van een mooie hek de indruk. Ja, duidelijk. En Ljouwert kan Erik wat heger. Die zullen we er nou een beetje tussenuit kniepen.
Tjoe, mooi dat het Gotje Lietser wordt tussen die beide skippen. En ik mooi constant. We zullen ik net heen en weer wippen. Ze hebben een constante druk op het skip. Hij had dezelfde helling de hele tijd. Ja, dan gaat gewoon de turbo aan. En dat zullen we nou ook duidelijk. Akram, die had die slag makken. Maar ken die? Ja, nee, dit is de orentonne. Deze maar we nog net hebben. Nee, deze moeten we nog net hebben. Maar die kent die tonnen dan in één keer om. Maar komt oer stuurboord. Maar Willem Zwaga zal er geen les van hebben. Want die gaat er zowel met voorrang als een heel eind voordeel. En dan is het meiskerig. Hoe komt het met Jennewoord en Akram? Want Jennewoord zit er weer achter Ljouwert. Die heeft dezelfde slag als Ljouwert die. En die krijgen ik weer heel gunstig. Dat kennen we nou mooi zien. Die komen nog heger uit. Hele mansje erachter. En daar hebben we natuurlijk Heerenveen. Maar Geertje, noteer maar. Dus juist Ljouwert. Hek op 1. Mooi. Hoe komt... Maar 2 en 3 door ik nog net op te schreeuwen. Nee, en voor de duidelijkheid, Pieter Meter met Varang Jan. Of dus als de voordeel het verzels, maar het is straks Jennewoord. Gerrit al roppen, bakboord roppen ze daar bij Jennewoord. Jest het, bakboord. Maar wat doet Pieter? Hij reageert let. Dat is duidelijk. En dit is gunstig voor Heerenveen. Ja, ik snap dit net. Je shirt volle lange jedder aankomen. Je kan ik jedder remje. Want als Jenne wat vol, nou ik had nou, ik doe het van de week al een paar keer zo, die mooi gewoon rug terugzielen. En daar is Heerenveen. En daar in het gotje doet ik die jouwer. En die man die moet achter Heerenveen del, maar die kan wol achter. Ja, omdat Heerenveen wat een draaimootje maakt, valt er een gat en daar kan die jouwer in doeken. Dan zitten die jouwer dicht bij elkaar. Jennewoord, Akram, Heerenveen en de jouwer. Dit is Heerenveen. Ljouwert die slaat gelijk een mooi gat. Die denkt van let ze daar maar achter mijn vjochtje. En het liefst maar Heerenveen, want dat is natuurlijk zijn grote concurrentie. En wat ik wel weer opvallend is, vind ik Ilke, weer de Zuidwesthoeken erbij. Ja, doe het best. Hier als seks de gaan zo'n tonnen. En de hele mannen. Die... Oh nee, die is nou toch wel wat oorzaak. Ik meen dat ze niet correct er ja, op een zondeplakje. Ze lijken een hele goede start te hebben. Maar ja, ze doen nou ook weer dingen. Cecilie Fieste vier terug. Ja, ze ziet je weer het orendraagstersgoedje op. En dan schijt Lemmer, ja jongens, hij hem om die tonnen heen draaien. Dankjewel. Dan doe ik mooi in dat gatje. Ja, dan kun je wel op een oor zielen, maar je heb ik nog een skip achter je. Ja, en daar hebben we de grauwsters weer. Geertje, de grauwsters. Waar is grauw? En wat is er onder hand met Douwe Visser? Die kwam helemaal net zo beroerd uit die start. Wij waren natuurlijk wel even wat aardutsen. Terug Heerenveen dit eerste rakje. Maar, en ik hier met z'n mooien opzitterke. Grauw is het helemaal kwijt. Ieder wat badonderwijs, ik weet het net. Wij hadden dat net zien, want ja, je hoort meer de vaar in de gaten dan efter maar ja. Je hebt iets wie altijd grauw daar in de vaar. Maar ik lang waar is een hele oude zaak. Een luid op de laatste plak. En het zesde lijn. Of is een mooi te geren wat ontboordje west. Ik weet het net, maar grauw is als halfde om de tonnen gaan. Wat zijn 12? Nou ja, grauw wat zijn, dat zullen we hier lezen wakker gelijk. En daarachter dan nog lang waar op het laatste plak. Ja, kwam er wat beroerd om de onderste tonnen heen. Daar kwamen ze wat leger in het kruisrak. Maar we zag ik duidelijk dat de slag naar het
Woudegemaal. Al die scootjes die daarbij kwamen. Volle gunstiger uitkwamen dan de slag naar de polder. En de slag naar de polderdiek. Naar de Flevopolder. Ljouwert op 1, 2 Jennewoud, 3 Akrum, 4 Dijouwer, 5 Jerveen, 6 Zuidwesthoeken, 7 Huzum, 8 De Lemmer, 9 Heerlemoine, 10 Drachten, 11 Grauw, 12 Watzijn en 13 Langwa. Zo kwamen ze krek om die bobberste tonnen heen. En dan nou weer op wij naar de gate, naar het stek. En dan kiezen ze links of rechts, bakboord of stuurboord. Naar het gemaal of naar de polder. Mooie baan. Alles zit erin. Die Heerenveen die zie ik het nou wat meer de rechterkant op. Ja, gaat achter Ljouwert aan. Zo lijkt het. Ja, ik denk dat... En wat dacht Ljouwert? Ljouwert had de keus. Die zo grif nou straks kiepje en weer diezelfde slag langs de polderdiekmaatje. Maar Heerenveen die wordt dwong straks in een tonne te nemen. Want daar zit Akrum naast hem, daar zit de Jouwer en er zit straks de Zuidwesthoek. Jennewoud. Die het ik mooi vrij voor. En ja, hier zorgen we duidelijk het beeld. Ze hebben al gegipt. En deze Ljouwert kiest weer dezelfde slag. Ljouwert op 1. Nog altijd. En ik een behoorlijk hartje. Ja, en laten we hem even nemen de nummer 2. De zit natuurlijk wel in gevocht. Maar Sieber van Tewischa, hij de laatste wedstrijden in de Lemsterwaai wie net de gelukkigste van hem. Hij die tot voor kwaad echt hij had de oranje wimpel. Ik even een tietje onder de opstekker hangen als koprenner in het klassement. Maar er is er nou weer heel veel bij. Steert ik nog heel mooi in het klassement natuurlijk. Hij staat op het 4e plekje. Hier. Die matwol om die orentonnen heen, want Akrum houdt dat gat dicht. De Jouwer giet ik voor die en het Veen mooi hier nou giet ik om deze tonnen heen en ja, wordt daar ik min of meer dwongen. En nou is het wel even nieuwsgierig. Als ze die slag ik ze voor je terugzetten of dat ze zeggen van nou ik ga even een kwartslagje op bakboord en dan ja ga ik daarna diezelfde slag naar het Woudegemaal. Op zich is er voor Sietse Brouwer net zo vol onder de hand vanzelfs. Dat is een vierde plak. Hij hoort ik net kampioen te worden natuurlijk. Hè? Voor de spanning is het natuurlijk volgens. Leuker dat dat op een slotdag we de laatste jaren net mee went. Dat is lang lien. Dat op een slotdag beslist waar. Zowel, nou, de corona hier net meer mooi maken. Nee. Ik denk dat 2018 de laatste keer weer. En dat wie toen mooi Heerenveen en Grauw. En Klemmer wie hier toen al in de baai kampioen. En dat de Grauwsters nog jeder. Die weer nog eens een keer nevens mij voordat ze hier in Lemmer kwamen kampioen. Nou weer dat de eerste dag Lemmer denk ik. De eerste dag Lemmer is Grauw in 2023 ook kampioen. Ja. Maar verschrikkelijk knap van Willem Zwaga om de drukker op te houden. Gewoon heel goed vooruit te zielen en toch weer goed uit die start. Ja, we hebben al een soort haan hoe die zwudden van Ljouwert. Ze hebben de oude zwudden er weer opzetten. En dat hebben ze die van de wedstrijd juster hier op Lemmer. En ze waren tweede en van de morgen waren ze tweede. En nu lezen ze eerste, maar die oude zwudden dus.
Dat je zo'n zei ze nooit weer die oren erop zetten. Maar ik praat hier juist eventjes met de man die het belutsen was het bij de ontwikkeling van die zwidden. Want die zielde juist mooi bij jou. Oké. Ja, die juist mooi on boord. En ik heb me van alles uitlijn over hoe ze ondergang binnen met innovatie in de zeilsport. En benam ik bij het scootjeszeilen. Dan zei ja, je hebt het wel heel tijd oorljouwd. Maar er binnen volle meer scootjes die het regelmatig bij ons onklappen. En vreeg je van, ken ik iets budgetten in of de zwudden, of de mest, of nou ja, wat ik maar. Grauw onder oren is ik een klant. En Jereveen is een klant. Dus het is echt net zo dat alleen nog Ljouwert de miljoenengong is. Maar, zei hij ik, bij Ljouwert doren ze al wat meer. Nou, is ze door ik de ouders er weer op te zetten. Dat doren ze ik, ja. En dat doet wel vertuten. Hier is je prachtig de polder. Ja, ze hadden gang erin. Druk erop. En je kent dan ik. Je hoeft net zo skraal te zielen dan. En dan is, want je kent dat gong is dan ook heel belangrijk. Je hebt een niet een les. En besjug ik dat ze. En skraal zielen, dat is heel scheef. Ja, skraal is heel heeg gewoon de wienzielen. Oh ja. Dus dan alle hichten pakken. En dat is vooral belangrijk als er mensen heel dicht achter je zitten. Onderwijs weer naar de bovenste tonnen. En dan zien we toch dat de scootjes van Jennewaard en Jereveen, er is haast geen ien die de slag door de midden maakt. Dat is duidelijk. Dus ik maak je of de slag helemaal aan naar de polderdiek. En dan op één keer bakboord op die tonnen of helemaal naar de polderdiek wat Jereveen doet. En Jennewaard, daarvoor zit nog Jennewaard nog. Die is nou, ja, kom. En Akram die dat natuurlijk ik. Ja, nee, Akram net. Akram ging naar het Gemaalta. Die zit achter Ljouwert. Die is correct deze slag. Ja. Nou, met z'n krekken horen mooi recreatievaart. Wat je gewoon door die gulf varen mooi. Ietsje heger dan Jennewaard. Ze komen ietsje verder uit. Hazen die hichten nedig. Ljouwert. Op wij weer naar die tonnen. En liek het nog wel op het eerste plak te lezen. Hier is de tonne in beeld. Links onderin. En Jennewaard en Jereveen die komen van de andere kant. Lezen hoe stuurboord. Dus ha ik net het rjocht en jou het liep het ik echt nog wel voor te lezen. Ja, deze slag naar de polder die liep het toch iedere keer ietsje minder wezen. Want we zeggen, nou ja, het Leiden is correct al een aardig handje uit en bleef dat ik. Maar Akram en Jennewaard die gingen beide om een oren tonnen heen en maken een orenslag. Maar kwamen wat tegelijk om die onderste tonnen heen. En nou is even nieuwsgierig van hoe dicht komen die bij elkaar. En dat liep het dan toch dat Akram daar wel profiet van had van die slag. En het betekent dat Jereveen dezelfde slag als Jennewaard maken had. Ja, daar ik net helemaal goed voortkom, want helemaal in de vierde hadden ik al de Jouwer. En daar zit ik meer wien. Ze zullen heel graag straks die orenslagmaatje willen. Maar dan kun je dus als concurrerend scootje de verzwaarje. Eigenlijk dwing je ze om de mindere slag te nemen. Dat is de tactiek die je dan hanteren kan op zo'n scootje. Ja, dat is, je had dan dat vastsprongje en dan beziek je dat gods nooit die tonnen dicht te houden. Dan zie je het al beziekt om wat dan. En dan loef je een beetje mooi. En dan kan je net de ton uitkiezen die hij graag wil. Want ik ben benijd hoe tussen Jouwer en Jereveen komt. Akram gaat in elk geval als tweede. Een mooi god. Dus je echt dat ze had ik hoe zielt, hè, de tonnen.
Dus dan had ik een heel soort meer meters maken. Dat mat ik wel, want daar had je geen varang bij deze tonnen. Dus echt net gunstig. Je zullen straks een autoscootje zien draaien. In elk geval... Ja, naar boord rijden. En het verschil eerder, mooi Akram. En wat? En ik, de jouwer, is nou voor Jereveen. Dat betekent dat Jereveen een plakje oorzakken. Zeg eens even hoe groot ze dat gaat horen. Hoe heeg zoveel romte is ertussen zitten. Wat doet de jouwer? Ja, die gaat natuurlijk door de wien. Want als het zo rom is en je zet het terug, dan binnen weer periodescootjes die ertussen komen. Maar Jereveen die had het, nou ja, het regen is zwier zijn, maar ken net de klappen maatje die ze zelfs graag willen. Is ik niks aan de hand voor ze. Zuidwesthoeken stabiel op het 6e plak. Git draait nou om die tonnen heen. En dan komt er de lemmer hoor. En dit is de Zuidwesthoeken te herkennen aan de witte kop. En is de lemmer dan wat opschoten? Lemmer en Huzem wat er dan ik aankomen. Die komt van nou de orenkant. En dan is de lemmer Huzem voorbij. Dus die is 1 plakje op schoot. En ik weer, mooi die slag naar het gemaalte. Daar komt Drachten aan. De Heuzemus, maar Sandermeter. On het helmout, ja. Verhaal mooi bekend wezen. Hij had het doorgenomen van zijn broer Siete. Die een hassenscoring had. En net meer zielen ken. Zij het Siete het ik alles doorgenomen van zijn huid. Eldert die te door slim in de reagie. Het ziet het helmhout van zijn huid doorgenomen. Nou, dat mooi dus. Ja, en het ben net mijn woorden, ja. Het ben Sander zijn eigen woorden. Hij zei van, nou, ziet er nooit een zwiere hassenskudding af. Een saffele hassens had hij net, zei hij. Maar zo kennen we Sander, want dat is een pretletter eerste klas. Ja. En een soort willen. Ik zeg hem juist even in het Max, het scootjesjournaal van Max. Daar wilde ik eventjes interviewd. Nou, dat weer weer een mooie opname. Weer dat. Prachtig soort humor. Ja. Grauw. Grauw. Ja. Heel lang waar. Tagaliek. Half de plakje. Ja, dit nou, ik doorhast de season mooi lang waar achterom. Uit het laatste plakje. Wat is er bij de grauwste zonnehaan? Ik vind het wel best samen. Daar kan ik me helemaal net niks van voorstellen. Want het is gewoon een wedstrijdbemanning op en top. En dat kan net samen verhoren wezen. Maar ziet er direct maar een broekreefje in. Nou, helpt dat net zo voluit, maar ja. Ik heb het opschreven. Tredje, grauw. Ja, ik weet net dat ik dat ooit eerder opschreven heb. 1, Luid Ljouwert. 2, Akram. 3, Jennewoud. 4, De Jouwer. 5, Jereveen. 6, Zuidwesthoeken. 7, De Lemmer. 8, Huzem. 9, Drachten. 10, De Hele Moenne. 11, Wat zijn. 12 Langwaar en 13 Grauw. En zeggen we naar het klassement, dan leidt Jereveen op het eerste plak met 15,6 punten. Tweede Ljouwert met 25 punten. Derde De Jouwer 24,8. Vierde Jennewoud 27,5. 5 Grauw 30,9. 6 Lemmer 31 en 7 Akram 33. Die eerste 7 die neem ik maar eventjes. Want, dat is hoe ze in het klassement stonden toen ze van de morgen starten. Nee, van de middag starten, want we hebben, voor de mensen die het letter inschakelen, we hebben echt van de morgen al een wedstrijd gehad. En daarbij is Jereveen als eerste over de streep komen. Maar Ljouwert als tweede en Akram als derde. Dat weer de top 3 van de morgen. En nou dus Ljouwert 1,
Akkerum 2, Jennewoud 3, de Jouwer 4 en Heerenveen 5. En Ljouwert kiest zijn slagen iedere keer mooi langs die polderdiek. Ik ken dat, ik dwan. Wollen de oren ik graag, denk ik nou. En dan zoen je haast ze van, mat die baan ik een beetje verlijn worden. Dat het zo voordelig is bij die ene ton. Het lijkt ik wel wat verder voor te lezen. Ik vind dat ze heel fier op me kon lezen. Die gate ton Ja, de bedoelst. tonnen, ja. Natuurlijk, maar er genoeg om te wijzen. Ik kom meerdere scootjes op een riegen terug te litten. Maar het wil veilig wezen, maar dit is gewoon heel groot god. Akkerum die kiest ik dezelfde Ja. tonnen als Ljouwert, maar Jennewoud die neemt de oren. Die neemt En nou is het wel, had Heerenveen wel de kanten, die ontnoot daar de hele tijd het gunstigst liep. Ja, nou ze hebben al een wedstrijd in de bouten. In de bouten, ja, ik zou zeggen in de been. Maar ja, de koersen het net een mooi wordt, maar in de bouten. Maar dan komt zo'n middenwedstrijd er nog bij. Het van een mooi net heel zwierwerkje. Het waait nou een beetje hudder. Ietsje hudder, maar ik nog net extreem. Ah, Heerenveen en de Jouwer. Die komen tegelijk om het tonnen. En Heerenveen kan nou de goeie tonnen pakken. Als ze de baan dan het verloren hebben. Dat ken natuurlijk. En Gitte krijgt even jeder om de ton. Dus ik screw toch op Heerenveen nou op jou. De witwol sleept maar de ton. Dus de wedstrijdcommissie had het zelfs ik in de gaten. Er is een blauwe tonne. Ja, dat zie je blauwe hier tonne. in het beeld. Er is een blauwe tonne. Dat is een vervangende tonne. Ja, en, dan hadden ze wel een fluitje aan maten bij de onderste tonnen. Ja, daar zie ik een rubberboordje lezen. Bij de ene. En ze bij die oren ik in wijzen. En dan wordt er mooi een fluitje en een C-vlagen onjoen, jongens. Vervangend merkteken. Misschien kunnen we even zien bij het Lemstersgoedje en bij dat Lietse boordje dat er laait dat het onjoen wordt. Maar bij die Hoe ze orentonnen. Oh, hier is het lepste scootje. Dan wordt het al onjoen. Beetje heger op, ken wel uit. En dan wordt ze hier. Nou, zeg maar onfluiten. Het is geen onfluiting. Maar Dat we duidelijk maken. Duidelijk er is maken. de light noorden ton in. ik had woordje nou net lezen, jongen. Maar Maar dat fluiten, dat wie ik bij maar dat jet, dat Langwar. En ja. dat is juist bij de routebesprekingen alle net zijn. Dus ik weet net dat ze dat hier wel doen. je hebt officieel wat ze. Andere vervangend merkteken is dan wat je daar tijdig wacht van maken worden. Maar ja, dat zien we nou net. Het wie nu zijn eigen collega's die daar heel scherp op het tonnen zitten. Wij hebben boordjes op Twitter verzels. die Een fluitje cameraman. En mijn radiocommentatoren. Ja, nou wat. Nog hield dit Kreers op een tweede plak. Tweede, treden. Hing het er wat om, hè? Ja. Ze kreeg weer Akkerum tweede om de bovenste tonnen. En Jennewoud zit er vlak achter. En het lijkt me dat die laatste scootjes alle keer toch voor de stuurboord tonnen kiezen. Hier hebben we de Zuidwest, deze trui bedoel. En Grauw zit er. Wat doet Grauw? Ja, die rond die ton. Ja. Alleen, er is een gotje. Er is een gotje, tinkrek. Maar ja, hier toch krijg je een hele minne tonronding. Met wie dat dan nog shirt, dat is de hele man, hè. Die kent gewoon er nou tussen. Ja. En dat je krijgt goed, dat is keurig. En dan kom je volle heger uit in het kruisrak. Dat zien we hier mooi van de orenkant. Prachtig in beeld. Langwaard doet dat volle minder. Die komt onder Grauw te lezen. En Grauw moest heeks om een bocht. Ja, dan krijg ik net een super tonronding. Koen ik net oors, want daar zie je het norenscootjes. Maar hier ben ik oprinners. Ljouwert. Mooi, een god van... Ja, een behoorlijk god. Van een
3 escapeslengten, maar Akram doet het ook heel best, ja. Maar waar ik heel heeg bij de orenkant uitkomt, is Jenne Woord. Maar ik, de jouwer. Hier zit een zieljachtje, daar met zijn rek mee houden. Die doet het wel keurig, die gaat helemaal in die hoek. Die zult er wel even op wezen worden, terug al het publiek wat hier aan de kant zit. En even aan de kant. Jenne Woord. Hoe komt hij uit? Mooi Akram. Mooi Akram Ja. en mooi de jouwer. Die zeggen we nog even net, maar Akram en Jenne Woord, die kwamen niet correct natuurlijk om die tonnen heen. En achter Akram het Jereveen. Maar de wien is wat draait. Ja, daarom is die vervangende tonnen er natuurlijk in lijn. En ze kwamen niet correct minder heeg uit dan nou bij die Polderdiek. Skift het wat. Hier is een mooi beeld van Ljouwert. Rustig sturen Willem. Net te wild. Skip zijn werk doen. Als dat blijft van het roer, hoe meer dat de dwars achter het skip zit, hoe meer dat remt. De man met de scoort in de hand, die met die feiten zo volle mogelijk het skip sturen. Hij gaat het, maar tegen het het wild. Ja, hij is wat onrustig. Ja, en nou kan dat al wel Maar beschjutten dat hij... komt misschien ook omdat hij er een oren tonnen in leidt. Dan wil je misschien ook wel een beetje zo van, hé, waar leidt hij nou, waar is hij? Hij is wel duidelijk zichtbaar, die blauwe tonnen. En hij stiet ik, hè. Als het een just van Jereveen ziet ze Brouwer, die zitten heel tijd. Ja. Hij had het handje op het helmhout, volle minder druk op het helmhout. Nou is het een hele skip. Het had er ik wel moeten krijgen. Maar nog heel tijd een heel groot gat. En nou zullen we de Jenne Woord aankomen. Hoe komt die met Akram uit? Dat is nieuwsgierig. Daar zullen we Akram links in beeld. En achter Akram zit Jereveen. Die wil natuurlijk ik nog wel een paar plakjes pakken, want hoe liet het gatje, hoe ontspanner het moment zielt. Mooi. De laatste wedstrijd. Nou, ik jou het doet goede zaken voor het klassement met deze wedstrijd. Ik al mooi de wedstrijd van Van der Moorn en mooi de wedstrijd van Juster. En ben ze mooi klommen in dat klassement. En ja, toen zeiden ze het al, Elke, Jenne Woord en Akram. Hoe komt dat uit? Nou, je bent bij Akram. Je hebt er nog wel verdeel. Is Leito bakboord, Maiderik Verdel en Gitterik Verdel. Ik ken hier niet een keer die tonnen aan. Jenne Woord gaat erachter, die kroep tussen Akram en Jereveen. Daar komt ik de jouwer aan. En wat doet de jouwer? Wat doet de jouwer? Want daar is ik Jereveen. Ja. En reageert hij dan Wessalet of kan hij er gewoon verdelen? Dat is moeilijk te zien. Ja, ja. Hij zet hem. Nee. Hij gaat nou door de wien. En is hij dan weer op tijd? Bakboord, ja, het is toch ongelooflijk. Het is net een leeuw en elke keer weg. Dit ging gewoon net. En hier toch Mathieu. Dit wordt heel gevaarlijk, want dan komen ze ik op de kont van. En dan, ja, hier worden die skippers toch ook remietig van, ja. Want waarom maakt dat nou zo? Ze binnen op die Trodewien, maar je keep je er niks voor. Het is toch het patroon wat we bij de juiste joggen. Fieste let draaien, fieste reageren. Je ziet nou, ja, dan lezen ze gerucht in de wien. En bis ik even stuurlees. Ja. En ja, wat tot Jereveen. Op een gegeven moment hij je nog ik. Dan zei ze gewoon protest. Ligt het mij al. Maar... Ze wierden op tijd. Of tenminste, ze wierden draait. Maar
Dan weet ik net dat Sietse Brouwer van Jereveen van zijn lijn al weekend moest er terug. Maar het wie op haren is Nou, het weer echt weer. En dan het Rien is nog bij u voor de camera zijn van ik zal wat minder risico's nemen. Ja. Maar je weet ik dat het net ken. Het is ik net dat je zegt van, nou, we denken nog wel dat we er op laatst voordeel kennen. Nee, je weet al peerskapslengtes van tevoren dat je er net voordeel kennen. Nee, het is heel spietig. Zo mooi als het juiste scootje wil vinden, mooie uitslagen wil gaan had en mooie maai die in de top en dan 2 keer eerste. Ja. Dan ontsiert dit toch wel het kampioenschap. Ja. Ja, ik wil dat nog wel eens een keer zien. Hoe dat ze krijgt gong. Wil dat weer sjuggen naar dat scootje van Grauw dat ergens in het achterveld loopt. Maar laten we nog even zien hoe die situatie weer. Niks in de buurt. Je sjuggen dat je er. Ze weet ik al dat ze jennen wordt. Daar is ik geen romte. Ze sjuggen het al 4 van tevoren aankomen. Dan draaien ze en dan. Ze weten toch dat ze draaien moeten. En dan draaien ze 4 te let. Ja, voor hetzelfde. Oh. Het gaat is ik heel iets als. Jereveen nou op het tonnen zetten waard terug de jouwer. Ja, dan hielden ze wel een protestrojoen. Maar ik denk net dat ze een protestvlaggen loeken. Nee, ik denk net dat ze er met waande wezen willen. Nee. Ze hebben oren bezig gieten dan de jousters. Maar ze zullen er wel van balen. Want ja, voor hetzelfde keer het mis. Krijg je skeer. En je bent wel een kampioenschap aan het zien. Nou ja, het is goed beteerd. Huzum is als 8e om de tonnen gaan. Hier de grootste koprenner in deze wedstrijd. Ljouwert. Maar de vakken loert in de vak. En ze staan rustig op het achterdek. Een beetje niet achter hem te zien. Hoe vier is dus voorsprong? Ja, hier Drachten, Grauw en Langwaar. Hier de grauwsters. Ja, hebben wel 2 plakjes bis op schoot. Ja, ze lezen net meer heel dal lijsten. Maar die Romanen die liek er in het begin nog aardig bij. Helpt zelfs nou de tonnen we net liek het. Daar is het. Ja, daar is ik wat aan de hand op het schip qua teamgeest of communicatie. Ik heb het. Trainingsoren misschien. Trainings. Lodewijk nog eens vregen. Die maakt nou ik ben mooi een opzitter om die tonnen heen. Ja, voor elke die niet mooi schreeuwt. Er is weer een volgwaarder van deze tonnenronding. 1 Ljouwert, 2 Akkerum, 3 Jennewaard, 4 Jereveen, 5 De Jouwer, 6 Zuidwesthoeken, 7 De Lemmer, 8 Huzum, 9 Woudsijn, 10 Drachten. Op het 11e plak Grauw, 12 Langwaar en 13 De hele mannen. En ik door wat te stellen dat als Grauw op dit plakje lezen blijft, een 11e plak, ja, dan krijgen ze er 100 punten bij, want dat weer ontnota haar minste wedstrijd. Maar dan wordt het podium is dan heel fier uitzicht. Ja, het is alweer bij de onderste tonnen. Het pakt weer de gate, weer de tonnen naar het gemaalte. Hij rent er nou echt wel een minuut. Een heel lang. Ja, dat ken ik, omdat die oren zo verschrikkelijk maar elkaar in de street binnen daar. Ja, de Wout had er net echt last van. En Akker hem net echt. Maar nou zullen we zien dat
Heerenveen een beetje loskomen kan van de Jouwer. En die een aanval gaan ken. Maar de Zuidwesthoek. Hier zullen we Lemsters die... ja, ik hield dit wel weer een andere route kiezen. Langzaam met een beetje en in voor. En toch ik weer die orentonnen? Nou, ja, ze... Dat doen ze ontnota heel tijd. Nou, trots verschonen van de baan, had ik het idee dat het minder uitmaakt. Ja, ja. Want we zeggen niet, nou, we kent weer even volgen. We zien nou hier Akram om het tonnen heen te draaien. Nou, hashtag leak. Ja, dat zullen we nou mooi in beeld. Zullen we Jenne Waard om die orentonnen heen te draaien. Nou, dat scheelt minder dan de hele skipslengte. En zien hoe die slagen uitkomen. Het is Heerenveen kiest ik de slag van Ljouwert. Nou, Juster zei ik al. Hier die wat grutspraak dat hij zei van nou Heerenveen hier wel woon. Zei Willem Zwager, maar ze zeggen nu is die slagmaatje en had het letterlijk maar dien. Nou, nou lezen ze wel voor op Willem Zwager. En nou volgt het inderdaad wel Heerenveen dezelfde slag. Nee, het Woudegemaal. En we hebben ik jongen onderslagen van de scootjes die dat bezachten om door de midden van de markt te gaan. En dat is geen goede kar. Hebben we grauw een keer dwars, jongen. Nou, die kwam toen als tredje om de ton heen. Hier in de Zuidwesten. Dat goed mooi. Dat heel mooi mooi. Daarachter zit wel een aardig kotje. Mooi de Lemmer en Huzum. En ja, laten we Huzum dan ik even nemen. Hè. Dat is dat toch die hard. Goed mooi. Moet nota. In deze wedstrijd, ja. Is Hikkensluiter in het klassement. Nou. Ik nog steeds, ja, de stand maar van de morgen ik nog. De hele mannen ik al, oh ja. De hele mannen is nou de maar ik bedoel in het klassement mooi Snits erbij. Want Snits weer nog hield hij net op het laatste plak, hè? Nee, ja, wij toch Snits er net meer bij. Maar inderdaad, bij de SKS stiert hij er nog wel bij. Maar de hele mannen het 70 punten en Huzum het 74,2 punten. Ja. En dat Huzum een goede wedstrijd zielt, dan wordt het gemiddelde van die wedstrijd bij ter Henne ik ben minder. Dus dat is dubbel gunstig, zeg maar. Dan moet ik zeggen hoe ze nou om die tonnen heen gaan. Rugzulven dat. Het verdient het weer net als koningsprijs. Want Vierste let die grutschot om, we zeggen het nog. Ja. En het klappert nogal hier. Het luidt nogal hier te klapperen. In een sistel in het kruisrak. Ja, hier het al lang onwezen matten. Maar ja, ze komen voor de eerste nog met wijsje. Dan kon ik wel wat er nog aan wijzen. Wat is er? Ben ze nou zo verschrikkelijk let? Ja, dat ligt het erop. Hier zorgen we de beide koprenners in het klassement. Heerenveen, maar de oranje wimpel. Maar daarnet door die gele tonsjes in. Wat mooi dat wel Heerenveen. Dit. Dat is een keusmietige wal. Hij maakt er net terug in. Maar dan maakt hij onder die oren. Ja, dat zie ze nou. Dat zie ze nou. Ze het nou in de gaten. Nou in de gaten. Nou, ze herstellen zich. Want ze matten om dat tonsje. Ze maakt er natuurlijk wel om de trouw. Maar ze matten wel op tijd. We troden wien wezen. Ja, dat... even een iets flaterke. Zuidwesthoekers, Zuidwesthoekers. Ja. Maar die... De lijn zal ik krijg wel wat oors lezen van u. Ja, het vertekent wat. Het vertekent wat, maar het lijkt toch wel dat ze wat via de trof voelen. Ze hier wat jij de trode wien kennen, lijkt het mij. Maar die... Misschien is dat beeld zo vertekend dat wij dat helemaal verkeerd zeggen. Zij had in elk geval wel goed jongen, dus... Heerenveen en Akrum en de Zuidwesthoeken. Alle keer hebben ze diezelfde slag maken op nooit gemaal. Die slag het Ljouwert ik maken, maar Ljouwert luidt er 4 voor. En aan de andere kant op naar de Polderdiek, Jennewoud, de Jouwer, de Lemmer. Wat zijn.
daar luidt dus ik een vervangende tonnen. En met die vervangende tonnen hier wij de indruk dat die twee routes wat meer liqueerde gewoon elkaar binnen. Zo, die gaat er heel deun bij het wedstrijdveld Del. Jennewoud. Nou, die mensen die daar in de bootjes zitten, die zitten wel op de eerste rank in deze. Ja, die de vaart, nou, ze zeuren net eens op of om. Ik zag net, misschien gaan ze wel net iets in de gaten dat er scootjesielen is hier op een lemmer. Ik denk van toch al die mensen hier. En wat doet dat grote skip hier bij mij? Dat is die Ja. Zo. En dan krijg je die boot niks straks echt een weer hier. Van, nou, dat scootjedel komt. Dit is de jouwer, Rinus de Jong. Straks Adelskodjen. Maar fantastisch natuurlijk als zo'n grote boot zo dichterbij die komt. Ja, het is alweer haast bij de bovenste tonnen. Mooi, een broes voor de kap. Ze karrelt er echt heel mooi terug in. Hè? Het nou goed onder praat. Hier is de kapridder in het klassement. We zien toen de oranje wimpel daaronder de opstekker. Dus wij hebben nu nummer 2 aan het rijden. Akkerum en dezelfde strijd als ze krijg. Ja, het gaat dadelijk naar die blauwe tonnen. Maar hoe komt het dan met Akkerum en Jennewoud? En mooi Jereveen, want en Jereveen en de Jouwer. Toch wel dat Jamik, Jereveen, mooi Akkerum. En denk je het Akkerum die had een hele dikke vlager in. Die mat even loslitten. En Wils kost het snelheid, hè? En snelheid, Wils het Veen die volle mooier oppakt. Ja, de ken het vol aan. Het is een beetje de wiffigheid van het skip. De vorm van het skip, die had wat hoekigere kim. Hè. We zeggen nou daaronder het zwut, dat nemen ze de kim. Dat rent wat roen. En als dat wat fjouwerkanter is, haast daar onder water wat meer steun van. Het werkt een beetje als een zwut, zeg maar. En het ene skip had wat hoekigere kim dan de oren. Die had wat roenere kim. Jennewoud nog wel achter Akkeremdel. Maar Jereveen, die gaat ik voor Jennewouddel. En hoe komt het met de Jouwer? Dek. En kan Akkerum op die voor draaien voor Jereveen. Want Jereveen lag heger. Volle heger. Maar ze matten ik nog een ei naar die ton, hè. Ze binden nog lang net. Ljouwert is eromheen. En de Jouwer komt ik heel dicht bij Jereveen hier. Ja, Ljouwert al om de bovenste blauwe tonnen. En nou om de spreader. Nou, maar de strijd om de tweede plak. Want nou komt straks Jereveen. Ja, die kiest er al voor om nou bakboord te gaan. Misschien dan weet net, nee, hij zal de tonnen denk ik nou net onkennen, maar hij wil wezen dat hij net in een situatie komt. Ze krijgt Rinus de Jong hier. Hij wil gewoon op bakboord onkomen. Of kennen ze de tonnen aan? Ja, ze kennen de tonnen aan. Ik maak het wat spannender dan het is, maar ze kennen de tonnen aan. Rinus de Jong de tonnen aan. Want eerst komt hij toch weer van Jereveen, maar dan liep het toch Jereveen die is Akkerum voorbij. Dat door ik wat te zeggen. Ken de Jouwer de ton aan. Het liep het wel. En hoe komt het met Jennewoud? Want die komt er ook bakboord aan. Dit is ken de Jouwer voor Jennewouddel. Ja, deze maakt er wel een strijd van en dan zit de Jouwer weer in dezelfde situatie. Bakboord wordt er roppen. Maar ik doe het te zeggen dat Jennewoud net van de lijn al te wiepen. Nee. En dan is... Dan pakt de Jouwer de tweede plak. Maar, omdat ik Jereveen goede zaken, want die scoot op naar het derde plak. En Jennewoud, Jouwer en Akkerum zak het oude 5. Ja, deze scootjes, deze Fjouwer scootjes maakt ze er een prachtige strijd van. En net zo vier daarachter zit ik alweer de Zuidwesthoek. Huzum gaat ik aardig plat. Dat ik een mooie vlaag te pakken. Ja. Zuidwesthoeken. Nummer 6. Schitterend zielwaar. Mooie beelden.
De Lemmer op het thuiswetter en ik op de thuiswedstrijd. In de fjocht mooi Huzem om het zand en achtste plak. En hier krijgen we een luchtdueltje tussen Jennewoord en Akrum. En het is best wel link, maar de kraanlijnen er wat in. Dat zien we nou bij Akrum. Bij Akrum die dendert door Jennewoord heen. Hè? Maar dit is heel lastig de verdediging. Heerenveen kiest direct voor hem daarvoor te gaan. Tuur goede orenboeg. Ja, dan hebben we in scootje al heel lang niet jongen. En dat is het jouw En dat is het jouw. Die loopt er zo mooi logisch, voor. want het is net zo spannend voorin op het stuiten. Nee. Het is, En die leidt er zo nou in uit dat het haast net in een beeld te vangen is. Dan moet je al een dronebeeld hebben. Zie, we zeggen hier heel mooi die... En die ja, we net. Maar we zeggen heel mooi de gele tonsjes die er daar binnen. Als een soort van... Ja, ze nemen dat dan een wal. Daar moet je net komen. Dat is een hindernis. En dit is het beeld van de drone. ja, nou zie je toch echt wel dat er aardig meer windkamer is. Ja, hè? ja. Wat zijn? Wat zijn? Grauw. Ja, ik ben... Ja, we Ik zitten vind dat- bij. ja, wij ik- zit- ik we ben zit- er gewoon we stil zitten van. van Ik- vernuwering. Ja, ik snap net zo goed, want het is een tonnenronding. Ik denk, dit is je eigenlijk nooit begrauwen dat die zo om een tonnen gaat. Ja, ik. Nee. Ja, ze had het Nee. op, jongen. Het, Nee. Nou ja, dan had ik me natuurlijk in de gaten dat het kampioenschap voor hun er net meer in zit. Maar ja, dan moet je toch nog zo goed mogelijk zielen. Tuurlijk. En we gaan het correct even hoe die gele tonsjes hè, die er deadline binnen. Maar wat gebeurt er als er nou wat terug in de gist? Ja, nou ja, dat is. We hadden hier bij de SKS hebben we jury op het wetter. Ik weet net wat die constateren, maar Ja, maar ik die zo- mag net een protest initiëren. De jury mag dat net doen. Dus Nee, dat is maar zo'n oorskoetsje. Dan met een zo dan oorskoetsje, ja. Dan, protesteren moeten. dan snap ik net waarom ze op het wetter binnen. Nou, ik net. Want ik zou juist zeggen, en de tijd dat wij zielden in die IFK's, ja, wie dat gewoon. Nou ja, dan waren je er echt. Daar leiden gewoon altijd skippen bij. Je waren er gelijk door de commissie uitgooid. En het is nog net eens zozeer om nou, dat je net de wedstrijd de baan zielt en een voordeel hier op je concurrentie. Maar ik veilig iets. Hè? Want het wie dan ik altijd wel de geul wat een hindernis wie. En dat wie dan ik voor vergunningen tasstand en alles en dat wat dat. Ja, win je daar terug. Nou, daar binnen al een aantal aardig gaat het oproepen. En dat doe je je tweede keer. Hè, als je weet dat er heel goed op letten waren. Nou ja, en... dit zijn als je bij gele de- tonsjes, Ja, want dit is voor de zwemmers. Ja. Maar, Maar bij de IFK's heb je dan nou die umpire hè, op het wetter, de skiersrechter. Die er bij de SKS net. Daar binnen de scootjes ijs, elkoors skiersrechter. Dat is eigenlijk het systeem. Maar nou is dat ik helemaal dat gebeurt ik in heel soort in de zielsport als het je gaat. Maar dan zeg ik, ja Helly, dan hoes ik echt net het wetter op. Dan, de jury net. de jury bedoelst. net. Nee. Als ze er toch binnen, jou ze dan een functie, maar dat ze zorgen dat ze een tonnenrijdje of dat ze de boetende baan, in elk geval boetende baan gaan. Want dat is ik voor een oorskoetje haast net te sjen, hè? Nee. Want dan just het altijd uit een orenhoeken.
dan dat ze daar zelf zitten. Dat ken ik altijd in bewijsvoering wijzen van... Ja, en dan gaan wij even waarom in de wedstrijd. Want de jousters die binden toch in het Vlaardewiense rek van Trogong. Die hebben een godslijn. Maar Heerenveen. Alleen nog Akkerum nou om die stuurboord stonden. Heerenveen, Jennewoud en de Zuidwesthoeken kiezen alle jaren voor de slag naar het Woudegemaal. Liek het ik de hele tijd de beste? Dus het god. Zuidwesthoeken docht dat ik, ja? Ja. Oh ja. Zuidwesthoeken gaat ik naar de polder. Het god tussen nummer 1 en 2 oproen is dat een 220 meter. Oh. Dat is een heel groot gat. Ja, Justerlaai ziet ze brouwen. Heerenveen er een 400 meter uit. En die nog groter. Top is hier iedere keer nog wel wat let bij die ton. Het mooiste is als ze scoort lonst je het. Nou is ik even zien dat Heerenveen, ik weer op Hichten gewoon die skippen pakken kan. Die komt al wat heger uit als de jouwe de rugs in beeld. Ljouwert. Nou, het hoeft alleen maar op de achterbleeuwers te letten. Ja. En dat is lang waar. Ja, hier zien we weer die gele tonsjes in beeld. Ja. Dat is dus een hindernis. De wal. Ja. Mooi hè, dat ze dat doen. Want dan, dan verliet je het wedstrijdveld wat. Dan kun je net in één slag op de bovenste ton horen. Daar gaat het vooral om. Daar gaat het om dat je wat extra slagen maakt. Maar de ontnauwta, ik zeg dat wel, dat is wel het doel ervan. Maar de ontnauwta slaagt ze het wel iedere keer. Ja? Om in feite zou die hindernis nog wat meer deze kant uit matten. Word je het spannend, maatje. Want Ljouwert. Rijdt er een behoorlijke vlaag. Heerenveen draait je er. Heerenveen is ik draait Bobien hier omdat je aan de water al door de wind ging. Ja. Voor hun is het derde plakje natuurlijk goed best. Prima, dat is heel goed. Dat is heel goed. Maar dan kunnen we wel stellen dat zoals het nou loopt, is er nog geen kampioen bekend. Nee. En ja, dat vinden wij mooi. En daar ben we blij om. Ik ben blij dat er op Snits pas een kampioen bekend wordt. Wij gunnen het iedereen. Absoluut, absoluut. Kampioen op de laatste dag. De spanning moet er nog wat in zitten. Zal ik eens even zeggen hoe het er op dit stuit voorluidt? Als de wedstrijd zat het nou is, als dat de eindstand wijze soort van deze wedstrijd wil, zat we zeggen naar al die mensen. Het staat hier echt weer rijen dik hier op papier bij de Lemmer. Ja, de coolbox bij. Ja, het is toch echt prachtig. Stoltjes ja, mooi. prachtig. Maar zat het nou luidt, dan zou Heerenveen staat dan uiteraard nog altijd eerste in het klassement met 18,6 punten. 2 Ljouwert met 24,9 punten en 3 de Jouwer met 27,8 punten. Dus dat zou de top 3 wijzen als ze sa finishen. Ja, dan is Jouwer er toch weer bij. En, ja, maar we zeggen dat dat scheelt ik maar een heel beetje. Nou ja, en om het tweede plakje wordt echt nog strijden. Ljouwert rent er een uit, maar om dat tweede plakje is nog lang net wist je dat de Jouwer dat had. Want Heerenveen docht nog maar Jennewoud, Akkerum. Dat ben eens de fjouwe scootjes die het strijden om dat tweede plakje bij deze tweede wedstrijd in de Lemsterbaai. We heel mooi in de vierte het Ljouwertersgoedje. Hier oer het boeisel hinnen van de kermen van Maan. En zo zien we het op van de overkant. Van de voorkant. Dus je krijgt weer even door de wien om die tonnen om te zien
De jouwer die zielt hier op een wat steviger tweede plakje. Ja, wij gaan weer op naar de bopperste tonnen. Dus dan kunnen we weer even goed zien hoe het filter heen leidt. Dit weer wel bekend. Ljouwert 1. Ja, mooi god. Ja, dat... Akkerum die verliest de slagje wat. Hier jocht in beeld, op stuurboord. De Jouwer en Jereveen. Die streden er nog wel om, maar de Jouwer die leidt wat voor. Ja, dan wordt hij zakken er een beetje uit. Maar die stekt hem wat heger op. Maar het is ook wel frappant hoe god de Jouwer ik in één keer slaat. Als er maar geen oren scootjes in komen, dan gaat het wel goed met de jousters. Heel tijd hoe stuur wordt op die tonnen. Ja. En is dit meest keren hoe lang deze wedstrijd wordt nog trokjet. We zijn starten. Ja, we hier twee keer een valse start. start. Dus we zijn echt wel letter starten als de bedoeling weer. Nou, wat zult Westheid zien vertraaien of zo? Ja, en we ben ik natuurlijk letter begonnen al. Ja. De wedstrijd. Het is mooi dat het echt wel waait hier, hè? En het verschil tussen de nummer 2 en 3. Net heel groot, maar het... Maar wel groter als ze krijg. En, maar het verschil tussen alle deze fjouwen, daar zit nou wat meer gatjes tussen. Ja. Hè? Het is niet correct. Kwamen we op haren en snaren, moest je voor alle fjouwen vlak achter elkaar om die tonnen heen. Maar... het ligt wat bezield. Ja. Dus wat dat onbelangrijk. Zo'n je hast deze kennen van, dan kan de finishslagen er ook in. Maar de Zuidwesthoeken, hier wij nog even net neemt, leidt wel op stuurboord, maar komt toch wel weer aardig dicht in de buurt bij de scootjes van Jirre, Akkerum en Jennewaard. Nou, Mat Auke de Groot nog wel even een slagje op Helly. Hij kent de tonnen denk ik net besieden. Krijgt ik nog smarige windverzels. En dat kost natuurlijk ook weer een soort meters. Maar hij had wel wat de ontsluiting. De lemmer achter de Zuidwesthoeken. Zielt er ook al een tietje. Ja, dat verroor het. Het komt net naar voren. Vind ik toch ook wel weer opvallend. Maar ja. Huzum en wat zijn je rugs in beeld. Ja. Ken Huzum de Voordel. Ligt het er wel op. Dat gaat niet in varang. Best wel linkje, want met deze wien, we zeggen ik hoe wat zijn. Plotlight. En zo liep het dat het nog heel dicht bij elkaar zit, maar dat is echt net om de hand. Het is een verschil is oproen tussen de nummer 1 Ljouwert en nummer 2 de Jouwer tot een 3, 150 meter. En van onze cameraman op het wetter Jerwijk dat de wien onhelpt. Nou, dat zeggen we wel. Onder de beelden dat het echt wel wat harder begint te waaien nou. Een rode vlaggen. Bij Drachten. En, ja, bij Hadem Hoekstra. Ja, die komt hier ik weer. Het zit weer Drachten en wat zijn.
Ja, wat zijn ze? Zak en tik. Gewoon op tijd, kop in de wind. Dan kun je zelf weer. Ja, het drachten maar wel door de wind. Nou is ik weer wat let. En waar ervan profiteert. Dat is grauw. In hoeveel je het nog profiteren nemen kennen. Nou ja, Jochen. Jochen. Klinkt toch minder slim als Tretjen, hè? Ja. De auto's. En we zien de finisskotter. Ja, in beeld. Maar beeld. verder is daar nog geen actie nevens mij. Nee, dat zullen ze finishen wel eens voor de wien. Dat kan wel. Maar het gebeurt net vaak. En het is ook mooier verzels dan in de Miese finish. Het finishskip is wel ontvaren. Dat zou het vaak ik wel wat. Dan ja, de lang war. Ja, 12e. 12e plak. Ja. Wie je toch... dat weer van de morgen ging dat wat beter mooi, Andries Brouwer. Want doe eindigen lang waar op het 9e plak. Het is de tweede wedstrijd, nou ja, het er het net. Dan hebben we alleen nog de hele mannen erachter. Ja, die weer van de morgen ik leeste en die luidt nou wel leeste. Ja, het is alweer om die onderste tonnen heen. En kiest weer voor dezelfde slag. Ja, even elke een selfie. Keer even een selfie. Voor de scootjes. Ja, je bent in beeld, jongens. Ja, van alle kanten. Mooi simmers waar. Ja, maar wel aardig wat wien. En dat kan wel voorstellen dat dat kampioenschap wel de rode lijn is. Dat we, nou ja, van de morgen ietsje minder. Ja. Maar oors hebben we haast net onder de windkracht 4 zitten, dit kampioenschip. We hebben net echt licht waar. Het ging geen licht waar aan. Nee. Mooi, ik zou je weten. Ik 2 wedstrijden. Alaske. Die van Starem, maar die is van de morgen in Helle. En die van Eerlehuizen. Gong heel dal net terug. En wordt ik net in. En wordt net in Helle. Dus we zien dit hier in een wedstrijd minder. Zie je wedstrijden, normaal is Alve, maar we hebben wel eens kampioenschap met hond dat er volle minder nog zield was. Dat we echt 14 dagen lang een heel soort wien hier. En dat er maar een wedstrijden teruggingen. Gelukkig, maar het zien wedstrijden kun je praten van een volwaardig kampioenschap. De nummer 2 in deze wedstrijd, de jouwer. Mooi, de man het ontwerp. Jervin en Akrum op 3 en 4. En Jennewaard, ze krijgt nog op 5 en de Zuidwest ook op 6. Ja, en dan is jou het ik al haast weer onderwijs. Die is al onderwijs naar die boppenstation. En daar maakt de hele mannen er nog omheen. Dus als ze nou langer nog terug in, dan wordt er een rondje lacht. Het is nog wel een eindje vanzelf. Maar dat is nog wel een heel eind. Maar dat zal er net van komen. Om het in afstand aan te drukken, ja, het is meer dan oorlog kilometer wat ze uit moeten lezen. Ik denk zelfs nog wel wat meer, ja. De blauwe shirtjes van Akrum, ik altijd heel goed te herkennen. Ik vind het wel noffelijk, die uitsprutsen kleuren. Want dan ken je aan de mensen op het dek zien van wat voor scootshirt het is. De smurven worden ze wel eens neemt. Nou. Wat mij onbelangrijk binnen meer mensen die het peerse en roze en weet ik het wat. Gele shirts zo'n dogge. In plaats van altijd donkerblauw of reed. Ja, wat. Siberen van Ter Wissa. Doch nog mooi om de podium plakken in dit kampioenschap. Eerste plak zal net meer
te realiseren wezen. Maar een podium zit er zeker nog wel in. De Zuidwesthoeken gaat hier als 6 tonnen. Ik hield dit op dat 6e plakje lezen. En de nummer 1 in de wedstrijd. Ljout. En dan is het weer even zien hoe het uitkomt. Want het is de jouwe die weer diezelfde slagkeers had. Die komt ook wat heger uit. Hè. Die komt nou 7 boppen bij die gielotonsjes uit. Wiels Nies krijgt nog Heerenveen eronder uitkwam. En Heerenveen had ervoor gekozen om naar de slag naar de Polderdiek. Die is nou daar boppen in beeld. Ik al Trodewien. Ken die dan nog? Die willen eens even zien hoe dat uitkomt. En hoe dat bevalt. Daar zullen we. Want ze houden wien vanzelfs de hele tijd in de gaten. Ja. En daar hebben ze de adviseur ik voor, om dat vooral in de gaten te Ze houden. ken je heger en heger, hè? Het is echt. Het is nieuwsgierig. Maar ze zijn wel betiet door de wingen. Ja, het is een slag die ze net hadden die in huis. Nee, wat meer door het midden. Door het midden. Dan hadden ze gewoon net hun eigen tonnen kiezen kennen, denk ik. Hier zullen ze gaan. Ja, ze won natuurlijk een ongeval op de jouwe dwan. Maar Akkerum zit er ik net Safier. Je kan ik een plakje verliezen. En ja, ze lezen treden. Dat is op hem zelfs heel best. Fjouwer ik nog, maar En ja, fjouwer ik ik nog bedoel. wel. Als je mooi een pechdooi hebt en je zit achterin. In je plakje kan het natuurlijk kan het verschil wezen. Ja. Hier zullen we ze door te zeggen dat de jouwer nog voorluid voor op Heerenveen. En daarvoor Ljout. Maar hoe komt het met Akkerum? Ja. En de ene wordt. Jouwer zielt ik hut en heeg. Krijgt nooit de beste poester. En dan liet ze zo'n knoop. Vaart op het stuit het hutst van alle hier. Door te zeggen dat. Ja, dit kan. Nog wel voor Akkerum deel. Maar. Akkerum is wel dichterbij gaan. Ja. Ze hadden net de keuze om. Omdat ze het god ik echt dichtgooien. Het heel goed naar de tonnenjongen van wanneer moeten we Trodewien. Wanneer keven we onzielen. Daar zullen we de boppen de blauwe tonnen. Voor het volksschip van Heerenveen. De Ja, Maxima. De Maxima is Heel goed te herkennen. Grut opleidingsschip. Waar, ik weet niet of Siets of Harm of beide wel docent werden. En ja, dat is een opleidingsschip van de Maritieme Academie in Haas. Nou, dat is een. De oudskippers dat wisten. Hoe er nou bivakkeerd wordt op en rond het water. Ieder hut zijn eigen doet zijn toilet. En hoe ze jet iets in die roefjes wennen. Nou, groter verschil is er net. Harmen is docent aan de Maritieme Academie. Hoe komen ze er nou uit? Want hier vinden ze wat trostutsen. Komt het heger bij die ton uit. Komt de bakboot straks. Ljout nog op in. Nou, dat is geen verrassing. Het lijkt dat de wien wat op een deel gaat. Ja. Zullen ze nou weer wat, nog wat wat stabieler. Ja. Maar dit is wel heel leuk. De Jouwer, Heerenveen, Akkerum en Jannewald. En Akkerum die wil nou achter Heerenveen ontstekken om straks bakboord voorrang te krijgen.
Haha. Hoe groot is dat God? Is dat groot genoeg? Wat doet Heerenveen? Denkt hij van dit redden wij wel op straks of draaien we mooi? Nou, ik denk dat ze denken dat redden wij wel op. Ik uitgaande van je eigen kracht en eigen snelheid. Ja, die hebben toch jongen dat hij dit kampioenschap wat beter is dan als het Akkeren met Scootje. De jouwer. Gaat als tweede om de tonnen. Rinus de Jong. Ja. Dit is Heerenveen weer. De Gerben van Manen. Ze zei ze zelfs het mooiste scootje uit de vloot. Maar dat zei je misschien gauw van je eigen scootje. Ja, eigen scootje. Dat is natuurlijk net zo. Het scootje is net van een familie, maar van een commissie. Een stichting. Heerenveen om de tonnen treden. Hoe komt het met Heerenveen met Akkeren? Ja, dat redden ze wel op, toch? Er wordt wel raast, maar dat ken ik van al. Ja, dat denk ik, want ze kennen al Deljan. Ja. Iets beetje. Dan is de Zuidwesthoek de Woord voorbij, zoals het nou lijkt. Nou, daar zit het wel uit, ja. En komt die ik mooi een mooie gong op Akkermoon. Nou, de commissie Lemmer houdt in ieder geval on een mooie lange wedstrijd. Ja, die denkt net van we hebben wel een wedstrijd, gaan we door deze wat kwatter. Nee, gewoon een volsluine wedstrijd. De Zuidwesthoeken als vijfde om de tonnen het één plakje won. En Jenne Wout is daar het slachtoffer van. Jenne Wout nou zesde. En Jenne Wout maat ik op Lemmer passen. Die komt er ook al aan. Maar nou, ja, natuurlijk zullen er nog wat wisselingen. Die kennen er natuurlijk altijd komen. Als je 14 dagen achter elkaar oorzielen, dat zal dat ik barren. Maar ja, je kan ik zeggen van, nou hebben we toch wel een volledige wedstrijd zield. En zo, ik ga de finish erin kennen. En waar wit. Ik denk wel dat er weer finishen wordt, staat wie juster ik finishten. Hij dat Vaderwiense rek en dan om de tonnen links of rechts en dan een finishline in een heel lieds kruisrekje nog. Maar ja, je weet het net. Dus misschien kiezen ze er direct wel voor om gewoon Vaderwien te finishen. Dat zou ik nog kennen. Het net heel vaak dienen, maar soms wel. Heusem. Hier om het tonnen en daarachter Grauw. Is al Ja, trok dwaande mooi de finishlijn. Nou, dan zit er nog net dat hij erin laait, maar ze
weer wel ontslepen. Hier de rode tonnen van de finish. Wat we er nou wel gaan zien. Want het is Ja. dat is bij de onderton. En dan zullen we de kotter in beeld in Ljouwert. Dan kunnen we een mooi zien dat daar de vlagers ham in de hand. Ik zie hem daar onder deksel wat wapper in. Ja, maar hij is nog net omheen gelutsen. Hij is nog net omheen. Maar dat doe ik op het laatste stuit. Ja. Hij zet nou de draai in naar de tonnen. Ik denk toch Gastel dat het nooit... Oh, is dan ze nog een rek. Dat lijkt het me net logisch. Dus ik ben nou om het tonnen. En hier is de finishvlagge. De finish luidt erin. Ljouwert gaat op waai naar die finish. Maar de Jouwer op het tweede plak en Heerenveen op het derde plak. Hier de Ljouters. Onbedriegen. Willem Zwaga. Alleen nog het eerste rek laai Akram nog voor. En daarna hield hij het op koplijn. En uiteindelijk hield hij het verder uitrom. De terjochte winnaar van een midje. En mooi een tweede plak van Juster, een tweede plak van Van der Moen en een eerste plak van Van der Midje. Ja, dan denk je van hier dit nou maar even wat jij er dient. Ja, dat is ze zelf. Ik wil het afvreden. Weer ging het mis. Maar ja, hoe ik net zo volle mis te gaan. Dus wat is die minste wedstrijd wie ik net zag Rutte? Ja, Viertje. Viertje, oké. Ja, dat weer of op een Veenhoop of op Jennewaard. Ja. Een van die beide wedstrijden. Ik zal het even opziekje. Op een Veenhoop weer Ljouwert Viertje. En dan ben ik toch alle vrije dagen, ben ik al een keer eerst geweest, ja toch? Nee. Dit is de eerste, de eerste die-overwinning. Ja. Wordt dit. Ja. Nou, dat is prachtig. Ze krijgen wel een dikke poster hier. Ze hebben liedje me al wat oesiel te gaan zelfs. Want ze hebben de scoort al aardig uit. Nou, dit riekt helemaal niks aan de hand. Voorsprong is druk genoeg, maar hier zien we dat. Finish bij het finishskip, startskip en dan die twee tonsies. Het radioboordje vat al naast de Ljouters. Zodat dus verslagjouwer Michael van der Hoek eraan zijn zo gauw mogelijk bij opspringen kan. Om te praten met Willem Zwaga hier. Nou, dat wordt het nou net lang meer. Makkelijk bezield. Knik in de scoort. Ja. Ja, voest omheen. Scoort je het al net eens meer aan. Even een dikke knuffel. En dan, die had, laten we eens even zien, het tweede plakje, daar komt de Jouwer al aan. We beginnen net weer hoe die bijnaam, ik zou het haast doen, maar nee. Hij, laten we zeggen, hij race er wel weer terug, want het is een hele snelle actie nou van de Jouwer, want die had het Gotje toch behoorlijk lietser maken ten opzichte van Jouwer. Jij weet dat ze krijgt een 200 meter, maar hij komt je nou toch heel knap op een tweede plak. Rinus de Jong. Mooi het jouwste scootje. En daar Jerwet Scots. En Sjurreweek de bleedskip onboord. En hij doet nog vanzelfs nog mooi voor de podium plakken. En dan kom ik bij Willem Zwaga op het achterdek. Die nog groot ontziel is. Want het grutzeil dat komt nou nog even naar onderen. En dan lezen we hier dadelijk wat meer in de lighten.
Mooi onder het zeil, Willem. Willem Zwaga, Lokbeeske. Dank je. Die eerste duimelwinning. Ja. Ja. Wat voor wedstrijd wie dit? Nou, mooie start elke keer. Eigenlijk weinig fout hier. En ja, hij rint weer, dus dan is het een stuk makkelijker. Hij rint weer, hoe kan dat? Ja, hele lietse dingetjes. Meest oorlog centimeter rug erop zetten, dan wat meer druk in het achterlijk hier. En daar is hij weer. Dus, Als tweede up in Holle om de eerste tonnen heen. Dus je moest nog even in een onvalt van. Wie dat daarna weer kleer? ja, ik weet zo even net meer wie we voor wie. Oh ja, Akram wie zeker voor is. Ja. Maar die vierde de spreader even. Dus die maakte even een esje en toen konden we er mooi doorheen rennen. Dus ja, dat kleinigheidje van hem. Maar, Ja, dat wie een gelokje. Maar het wie net alleen een gelok, want de ronde is het aardig 4 uur op een gegeven moment. Pakt dus vaak de slag nooit gemaald. Wie dat de beste slag voor je? ja, nou ja, hij pakt elke keer goed uit. En achter u is de eerste skip die volgt dus. Dus dan ja, de binnenkeuzes makkelijk. Dus nee, wie op zich een vrij makkelijke wedstrijd. Ja. Nu kwam er nog een soort van wal in. Een kunstmatige, denkbeeldige wal. Hier neemt daar nog last van? Nee, nou ja, het koest mooi zien in één slag bezielen. En nou die is de slag door het midden. Dus ja, mooi probeerd maar. Die komt er nog even op waarom. Maar die eerste Dio-winning, hoe is dat nou? Ja, lekker, heerlijk. Maar het is gewoon heel fijn dat het een hele weekend net rint. Dat je het weer fine, dat je het weer oplossen. En nee, dat is heel fijn, ja. Je bent nog wel even inzakken, maar je zit helemaal in de wedstrijd. Dus het komt zo wel. Komt zo wel. Nou, er maar even lekker van genieten dan. En Lokbeeske mooi deze machtig mooi eerste plakje. Want ja, dat is toch maar even 0,9 punt. Zo is dat. Dankjewel. Dat weer Willem Zwager de winnaar van Joet en intussen is er natuurlijk gewoon terugfinishen. Akram is als vierde oer de finish kwam Jereveen als derde daarvoor nog. En dat weer nog even spannend tussen Akram en de Zuidwesthoeken. Want de Zuidwesthoeken kwamen uit de Orenhoeken. Akram die kwam hieronder bij de Polderdiekwai. Maar die reed het krek nog op. Akram vierde, Zuidwesthoeken vijfde. En Jenne Wout die is zesde worden. Zis ik nou even uit de holle. Ik heb hem net finishen, maar daar ging ik af vanuit. Ja, Jenne Wout die is zesde worden. En de Lemmer gaat nou als Sander oer de streek. Ja, mijn compaan Ilke Dijkstra die het mij verlitten. Want die had op tijd bij de uitsturing wezen van Max. Ik ga even alleen nog verder met het verslag. En dat is ik net zo dreef, want het zijn nog maar een paar scootjes die het binnenkomen matten. Hier is Huzem als Sander het een prima wedstrijd vindt. Eigenlijk heel stabiel op dat Sander achtste plak is nou achtste worden. En daarachterom, ja, dat is toch wel een verrassing, Joert. De Grausters die het gewoon net hier eventjes zelfs helemaal de laatste lijn hebben. Maar nou als njogende binnenkomen. Grauw dus njogen. Hier ben ze. Hier is de streek. En daar is het schot. Totaal geen beweging op het schip. Net een voetje omheen. Want dit is een zwiere teleurstelling. Daarachterom moet er nog finishen. Drachten wat zijn lang waar en de hele mannen. Dat weer de volgwaarder ze krijgt. Er kan zelfs nog wat verloren wezen. Maar Drachten komt nu op de finish aan. En zal daar als tiende terug in gaan. Van de morgen nog heel mooi zield. Had hem Hoekstra. Maar van de middag gaat het een stukje minder. Van de morgen vijfde. En nou dus tiende. Wat zijn komt er aan Klaas van der Meulen? Wat zijn zal als 11e finishen? Op een tweede plak Joet van de midden mag ze Rinus de Jong van de Jouwer. Nou, 2 keer een eerste plak, nou een tweede plak. Ja, dat is mooi. Dat zijn mooie punten die erbij schreeuwen kunnen. En Maaike van der Hoek is ik bij hem onboord.
Ja, en Rinus de Jong, skipper hier van de Oerol Thuis van de Jouwer. Die leidt het skip nog even aan voordat wij even mooi praten kunnen. Hoe zien fantastische wedstrijd hier op de Lemsterbaai. Want hij kwam misschien wat uit het midden, maar wist nou het tweede plakje te zien. De wien Luts van Midden, ik hield iets wat meer aan. En dat is natuurlijk goed voor Rinus de Jong en het scootje de Oerol Thuis. Want die kent dat goed, ha? Je wordt een feestelijk onthaald. Het skip wordt online. En Rinus die heeft echt even de concentratie hier om het skip goed langs zijde te lezen van het volksskip van de Jouwerwet. De familievrienden al staan te wachten. En dan ben we er. De dames die het boord achter even ondersturen binnen los. En dan hebben we ook het voor Rinus. Hey! Wat een machtig mooie inhaalwedstrijd. Ja, fantastisch. Wat hebben wij maar uitzeeld. Schitterend. De hoop dingen. Ja, we liggen nog net heel vers, maar Dat alle keer. er is een goede bemanning bij die het ik goed kennen. Ja, wat? Ja. Ja, helemaal geweldig. Wat een inhaalrace, jong. Jeetje. Hoe heeft dat die en hoe bist u zo ervaren zield? Nou, we zijn blij die wien kwam. Vanmorgen was het eigenlijk wat te stil. En toen kon ik best maken om het trouwens. Ja, was ik dik tevreden. Maar voor mij kwam wat meer wien. Nou ja, dan hebben we gewoon meer macht. En dan hebben we een beetje meer gang en hecht naar de rest. En je hebt bij de wal een prachtig mooie slag. En dan was je het verder die helder boeien en dat wij wel. Nou ja, daar hebben we slag slaan en dat was geweldig. Je liep de laatste wedstrijd trouwens, maar jij wel een paar magneten. Je binnen de hield bij elkaar in de buurt. Ja, wij zielen er echt. We laten er ook wel tussen zitten. Hè? Dat, uiteindelijk wel inderdaad, maar dat valt wel op. Nou, zegt ik nog een gatje bij de boppetonnen. Daar rapen wel weer even kamikaze Rinus, maar daar prikt het er tussen. Wie dat nog een overwaging? Of? Nou ja, dat hier niks hoe natuurlijk, maar ik weet later onder die water draaien. En ik hier de keuze maken, dus dan kan je net weer corrigeren, want dat wordt een chaos. En dan kies dat met niet en dan weet wat er gebeurt. Dus ik heb er achter de helsteward. Toen volgens draaide. Dan van wij vonden wel een beetje mooi. Dat we leiden op tiertobak wordt vol voor Heerenveen. Dus, ja. Je kwam krek net in de oorrekking mooi Heerenveen. Je kon vrij trots zielen daarbij. Ja, ik ga eerst nog met Sietse praten. Die wil graag wedstrijd zielen. Dat kan ik rijden. Daar krijg je het van Rinus, ja. Ja, nou ja, ik ben er een beetje klein mee. Ik van nou iets meer goed ik uitmaken voor. Dat dan weer zo wat. Ja. De woest is er van, ik ben net een roege zieler, ik ben gewoon aan het wedstrijd ziel. En ik snap het wel, als je het al op beeld en op camera, maar als je op het wetter zit, is het heel anders. Wat er met elkaar mee gebeurde, dat kon wel gezat. En dan gaan we elke verhaal hoe raar het wij doen en hoe minder we zielen dan. Nou, dat vind ik verschrikkelijk. Wij doen het best en we zijn verdomme aan het wedstrijd zielen. Dus, op aarde en mooi. Vooral die mensen van televisie. En ik die schreeuwende per die dat klakeloos hoe neemt, ik vind het verschrikkelijk. Moet je hem echt bestappen. Ja, ik heb me helemaal intekenen dat je een soort, je bent gewoon aan het wedstrijd zien en daarmee doorstoot die wedstrijd en je ziet je natuurlijk beter via de ruit. Ja, natuurlijk. En dat hebben we wat af. Als je nou wel gelijk hut is, dan ben je aan het wedstrijd zien. Natuurlijk is er dan eens een moment dat je denkt van nou, kan krijg wel, kan krijg net. Maar ja, dat je zou uitmaken worden voor alles, dat moet je me echt mee ophouden. Je bent een goede zieler en dat heeft je maar weer zien litten. Dank je wel. Laten we daarvoor geniet van die tweede plak. En een heel soort succes nog morgen, hè? Dank je wel. Dat weer Maaike bij Rinus onboord. Die er ik even emotioneel van wordt. En ja. Dus hier Rinus, die vrouw, die vriendin. Ik weet eigenlijk net als ze al trouwd ben. En ik weet nog dat ik vorig jaar doet Rinus een keer eerste waar. Toen zei ik Rinus van de Oerol Tuut. Omdat hij toen een tuut kreeg van zijn vrouw. Dus de Oerol Tuut natuurlijk. Maar het is op dit stuit even de Oerol Tuut. Nou, mooi. Zielt van Rinus de Jong. Tweede plak. Het eerste weer Ljouwert. Tweede dus de Jouwer. Op een derde plak Heerenveen. Fjouwer Akkerem. 5 Zuidwesthoeken, ik geweldig zielt, Auke de Groot, 6 Jennewoud, Zoon de Lemmer. En dan gaan we naar de volgende kaart en dan zien we op een 8e plak, daar staat Huizen. 9e is Grauwwuden, 10e is Drachtenwuden, 11 Wadsijn, 12 Langwaar en
tredjen de hele mannen. Dat is de uitslag van de midden. En dat maakt het dat het in het klassement nog altijd wel spannend is. Maar het gaat nou vooral om die eerste treien plakken. Maar daar zal Arjen Aasten meer over vertellen. Arjen en... we hebben het klassement ook in beeld. Net meer, maar we hebben het klassement in beeld. Eerste is Heerenveen, 18,6. Tweede Ljouwert, 24,9. En derde de Jouwer, 27,8. En dan valt er toch wel een godsje maar Jennewaard met 33,7. Akkerum 37 is Grauw voorbij gegaan. Grauw 37,9 en Lemmer 38. Dat is de eerste helte van die hele vloot van 14. Ja, dit hier 13 scootjes. En Arjen die praat dadelijk even met Sibo Sisling. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Hey hallo, welkom bij IJzerhandel Raadsma. Wij zijn het magazijn voor bouw uit Noord-Nederland en hebben 25.000 artikelen op voorraad. Kijk maar even rond. We zijn trots op ons hang- en sluitwerk. Overzichtelijk gepresenteerd en zo voor het grijpen. Je moet altijd even voelen. Dat is belangrijk bij een deurkruk. Kom zelf maar kijken. Met 6 locaties is er altijd een Raadsma-vestiging in de buurt. Deze simmer scoor je bij Wijmahaarden in Westereen warme deals. Ontwol 15% korting op hout en 10% op pelletkachels. Pak die simmervoordeel en kom gauw del. Tijd voor een nieuwe outfit? Kom dan naar nieuwnieuw.com Herenmode in Dronrijp. Herenmode van bekende merken, 3 koopavonden en parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, doch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Heerenveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel sanoffelijk. Je krijgt gratis horn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Het is sale bij nieuwnieuw.com Herenmode. 40, 50 en 60% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com, de aanbieder van herenmode. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice doen. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al... Oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goedemiddag, welkom waarom hier op de Lemsterbaai. Ja, de skipper van het Ljouwerte scootje, Willem Zwaga, ja, die had een goede boom met dit wetter. Hij waart van de morgen al tweede en van de midden waart hij dus de allereerste, kwam hij als eerste oer de streek. En dus, Sibo Sisling, is het kampioenschap nog spannend? Kunnen we dat zeggen? Nou, net helemaal, maar ze hebben er een hele mooie strijd van maken. We hebben een van de mooiste wedstrijden hebben we vanmiddag die we van de week hand hebben. Dit weer wel heel mooi, alles iedereen, een heel soort bakbordstuurbord situaties, maar ja, Lauwert die kwam vrij en wat ik vanmorgen ik verwachtte, dat gebeurde vanmorgen krijg ik net, maar ja, vanmorgen tweede, nou eerste, ik denk dat het even teken is zo vanmorgen. Ja, toch? En Juster ook al tweede op ditzelfde wetter? Ja, Juster een tweede plakje en Kleer toen raken Heerenveen al in voor, maar nou wie zijn gewoon net te bezitten en nou hartstikke mooi, hartstikke gefeliciteerd die man, een hele mooie strijd jongen. Ja. Dan met Heerenveen, want Heerenveen die hier net een hele geweldige start, skarret er wel wat naar voren daar, eindigt uiteindelijk als stredde. Nou ja, dan is de skeer behind hè. Heerenveen had gewoon die kwam heel slecht uit de start. Ze kwam hier op stuurbord aan de eerste raak en dan moesten ze boeten alles om. Maar ja, krijg wat zo het geluk weer dan zeker even, want ze winnen bij de onderste tonnen voor al winnen ze van mij al vierde, vijfde. Ze hebben een enorme inhaalslag al dingen. Het eerste van de winst raak. Ja, altijd daarin, dat denk je.
Zij is dat. En dat zei Sietse van de Moornek al trouwens. Ik weet ook niet hoe dat kan, maar alles is raak. Laten we gelijk even zien naar het klassement, jongens. Het algemeen klassement, maar nog 1 wedstrijd te gaan. Want morgen zullen we dus alleen nog bij Snits op een Snitsemar. Op 1, dus het scootje de Gerben van Manen van Heerenveen, 18,6. Dan de Ljouwertes, 24,9. De Jouwer, Rinus de Jong, zo'n 20,8. Jennewoord, 33,7. Dan Akrum, Grauw, nou, is passeerd toch Akrum, Grauw nou 6e, zo'n 30,9. En dan de Lemsters, de Zuidwesthoeken, Langwaar, Drachten, Huzum, Wordzijn, de hele mannen en Snits. Ja, we moeten nog even 2 dingen bij de eind hebben. Allereerst Rinus de Jong. En je zeggen, want hij had het natuurlijk uitstekend zield, maar je zeggen wel, ik in het interview naar Aurin, van het doet hem wel wat, hoe er praat wordt. Ja, ik heb hem krijg praten over wat er, ik weet niet wat er over hem al, ze bedenken van alle je namen, Rinus de Reizer, Rinus de Razer of Rinus de Botser. Kamikaze Rinus. Kamikaze, dan moet ze mee ophouden. Hij het er, ja, je weet nog wat en je weeg je wat. Vanmiddag weer een situatie, maar Heerenveen en nou kleren het koer volgens u scoort ik wel of koer net, maar... Ja, daar gaat het natuurlijk wel om. Ken het wel of ken het net? Nou ja, dat is, als je nooit een risico neemt, dan wordt het ik nooit wat. Maar goed, kamikaze is er absoluut net, want dan hinderen we andere dingen gebeurt. Ik denk dat het al wat mooi valt. En goed, ja. En als ze alle je vinden dat er dan toch zo fout is, ja, dan moet ze de reden vlaag maar lukken. Dus het valt uiteindelijk nog wat mooi. Het is een wedstrijd en op de wedstrijd moet je op scherp van de snede. En zo is dat. En dat doet er. En dat nou krijg ik net een wal kennen. Ik heb hem van mij nog niet 1 keer badsensioen van de week. En ze hebben van mij ook nog net raken, dus het valt al heel wat mooi. Als die reden vlagen net in de wand komt, dan valt het dus wel wat mooi. Eigenlijk denk ik wel. Het is al hier, het is een wedstrijd. Het is juist nou, het is op scherp van de snede. En dan moet ze er maar ophouden te zeuren. Als ze al hier er zou in zitten, dan moeten ze de reden vlagen maar lukken. En dat doe ik het. Dan nog 1 ding, want ik zei er komen 2 dingen. De eerste wie Rinus de Jong, de tweede is, wat denk je zelf? Ik zou het net weten. Oh, Grauw denk ik. Ja, natuurlijk. Grauw, ja. Grauw, ja, ik weet het. Wat is er met Grauw, jongens? Ja, ik zou het net weten. Het is, nou ja, dramatisch zou ik absoluut niet zeggen. Maar ze zijn eigenlijk helemaal nergens. Ze zijn gewoon in het achterveld ontvechten om een plekje naar voren te komen. En waarom in de start? Tenminste, ja, nou ja, ze kwamen hier heen, maar ze kent net houden. Of misschien hebben ze de soorten van Lauwer er wel om. Ik weet het niet. Het is dramatisch. Eigenlijk wel, ja. Van Grauw is het eigenlijk dramatisch. Ja, eerlijk is eerlijk. Goed zo. We hebben 2 wedstrijden hoorn, Joert en Ljouwert het hele goede zaken dien. Maar ja, Heerenveen is nog altijd de grutske koprenner. Nog 1 wedstrijd te gaan. Morgen, dan zullen we dus bij Snits op een Snitsemar. En dan is er, ja, de kans is toch wel grut dat Heerenveen de nieuwe kampioen wordt van de SKS 2024. Maar goed, er moet eerst om zullen worden. Dankjewel. Sibo, we nemen maandag een podcast op. Oh, wat een klapper. Die komt June dan ook weer online. En wij nemen nou eerst de Auskiën. Hier, vanuit de Lems erbij, zeggen wij ontmoeten. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drasma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. We gaan er nog in. Kom maar, ja. Het is net zo dat wat de heer Albers zei, dat je cowboys met lasso's, dat jilt het jang in. Ik ben vers, boen om Bjem en hier ook al sleen, klakt, skot van de fietsaartreun, in wetter treun. Ik ben net van de financiële zaken van de provincie. Wat ik wel weet is dat het